positief verhaal. Dat is leuk. Ik heb ook een beetje gezien en voor mij is het net te wachten voor die tijd. Ach jongen, die boer die zei ik zeg, hey jongens, het niet op, ik zeg even, zet hem in de topklasse, ik zeg, pak de finale even. We hebben bijna de klok op Jansson. En dat betekent dat we aanstaan van start gaan willen met deze wedstrijd hier in de rails. Dus graag fysiek onder de meewerkers om hun plakken in te nemen, zodat we op Jansson echt van start kunnen kennen. Ik vind nog een vraag van Sietse Bosma, dus als die misschien nog even bij mij in de bus komen wil, dan heel graag. Maar zit hij ook een mooie wedstrijd. Ietsje voor misschien een minuutje. Nou Hendrik Murk, dan gaan we los, want wij zitten helemaal klaar voor de 11e wedstrijd van het vierleepseizoen. De livestream komt uit vanuit Driels, een wedstrijd die het dat docht, want na deze wedstrijd dan wordt de balans opmaken. Dan mag je de 48 beste lepers die het op dat stuit in het klassement staan in de eerste klasse, die mag je naar het FK ta. Nou, een aantal posities staat wel vast. Maar die ondersten in de verschillende klassen, daar zit best nog wel een beetje druk op. En men weet ook, na deze wedstrijd ben je dan wel pleest voor het FK. Maar dat wil nog net zeggen dat je naar het NK gaat maaien. Want die selectie die vindt plak op 5 september in Weensum. En daar zullen we dan 14 dagen live bij wezen. De Omroep Friesland vanuit Weensum dus. Live op televisie 4 september. Maar Joert in Weensum. En Hendrik Murk, als het zo eens kost, hoe komt het Joert met waar? Nou, we hebben alleen nog maar heel mooi waarland natuurlijk dit seizoen. En Joet is toch een beetje spannender wat dat betreft. Er wordt hier net eens een buiken verwachten, dus dat moeten we maar even afwachten. En er zit natuurlijk een pittige wien, hè. Maar ik maar veel hebben praten, onder andere Isbert Galema, en die zei van nou, we hebben wien gruttendeels wat in de reer, beetje voorzien. Dus die wie eigenlijk wel heel positief juist over die wien. Die zei, het doet mij net zo volle. Dan wordt dat natuurlijk een sterke, stevige leper. Voor de lichtgewichten, de jonkjes, de famkes, is toch een beetje een overhaal. Maar goed, die hebben hier een beetje in de leiding van de commentaarbus dus. En van de omwennenden hier in Driels. Dus ja, laten we hopen, Frederik, dat het gewoon een mooie lepperij wordt, zonder al te volle onderbrekkingen in verband met beukens of buien. En er was toch zo, dat klassement is natuurlijk heel belangrijk voor het FK en ik al een beetje natuurlijk met skieën naar het NK. YouTube draaien weken. Ja, het is toch een beetje een apart jaar door de corona, want in feite hadden we maar een hele competitie. Geen 23 wedstrijden, maar 11 reguliere wedstrijden. Ja. Des te opmerkelijker vind ik dat een Isbrand Galema nou al een nieuw Fries klassement had, want dat is van uitzonderlijk niveau, hè? Ja, het slaat eigenlijk nergens op zoals ze kennen. In 10 wedstrijden een nieuw klassementsrecord springen werd natuurlijk destijds zijn broer Arne een dikke 20 wedstrijden doen. Ik dacht zelfs 24 wedstrijden hier die derde. Eerst dat ik ons hem omstellen, stel dat Isbrand, ik 24 wedstrijden hier, ja dat, maar goed dat zei gewoon ik hoe heerlijk hij in vorm is, hoe makkelijk het dat hem ook is. En hij had natuurlijk ik nog 2 wedstrijden, of zelfs, ja nee nog 2, om dat klassement nog een beetje onder te scherpen, hè, Joet en het FK. En het FK, ja. Dus, nou de eerste staan al klaar op debatten en dit is Jarno Hoekstra, die springt de thuiswedstrijd, die iepen het bal in de oorlogsklasse. Even zien wat je
hier mogelijk is. Nou, dat is toch een aardige beginsprong. Mooi rechtdoor. Dan is hiermee de jongenswedstrijd Iepene. Ja, van de morgen heen weer op ditzelfde terrein, maar dan achter de batten. Een fantastisch jeugd-FK. Ik daar een paar nieuwe Friese records. Dus we nu even joggen bij IJsjan Jongsma. Bij de jongens. Ik die een heel aardig begin. Maar ik zou zeggen, de liefhebbers van spektakels, joh, even naar Omroep Friesland. Dat is een reportage met de nieuwe recordhouders van dat jeugd-FK. De winnaars en morgen een uitgebreid naslagwerkbuis op internet. Want we hoeven er net bang voor te wezen. Er zit een bak vol talent onder te komen. Die ben ook zien al getol weer. Dus oer een 5, dan is het weer smullen hier, denk ik. Ja, dat is duidelijk dit seizoen. Het Vierliep en dat leeft in Friesland. Dat leeft als een het en dat is hartstikke mooi. Wat dat betreft, de toekomst die ziet er rooskleurig uit. Dat moet rustig gesteld worden. Bij de famkes, Manon Koehoorn, af en toe talent hebben. En dat ik zo'n jeugdig talent, het komt er nou in eerste sprong dan net helemaal uit. Maar ik heb famke, met wij ook christelijke wijs maar binnen als Frieslepersboom. Dat ze het weer een sanadige sport vindt. Daar komt dan ik het baltje op te lezen. En bij de oergangsklasse Jan Hoekstra. Dit afstand binnen feitelijk Frederik 14 meter precies voor IJsja Jongsma bij de jongens. In de oergangsklasse 15 Jochen en Santer van Jan Hoekstra. Het zil waarschijnlijk, en dat bedoel ik net verkeerd, een lastige wedstrijd. En bij de famkes hebben we dus afstand van Manon Koehoorn nog even opmeten. En die hebben nog 4,80 meter. Dus de eerste afstand steen op papier. Heel waar, de wie, maar ik heb de temperatuur. Als er nou in is, en dat is inherent tot 4 hebben natuurlijk, dan hebben de spieren niet een stuk kouder als de vorige wedstrijden. Dus heb ik wat meer tijd nodig van de goede warming-up en dat soort dingen. En dan moet ik al wat dingen met de leppers en de leppers rekening mee houden met u. Ja. En daar hebben we het commentaar bij Jon en dan hebben we alles teruggekoord. Dus we sluiten maar even nou. Overigens bij de famkes, Frederik, is het ongelooflijk spannend. Ik de strijd om het klassement. Inger Haastra heeft nog steeds de leiderstruimen. Pieter X. Wester stiet er echt vlak achter. En Hanneke Wester stiet ter vlak weer achter. Dus dat kan je en ik nog wel eens een hele mooie strijd worden. Wie springt er met Fries kampioenschap uit 2 weken in de pompenpleidentrui? Hier zullen we Jesper Demmer in de oorlogsklasse. Van de morgen actief bij het jeugdlab en nu zelf actief. Nou, een aardige eveningssprong. Vlienier weer nog junior en net zomaar in, want hij was Fries kampioen Vlienier. Nu is hij eerste Iers senior en hij zit nog altijd bij de eerste 16. Ja, dus hij mij naar het FK, zat het nou ligt. Ja, het ligt er op de eerste 16 dat wel aardig. Ja, die lijst ligt wel aardig definitief en daar is Jesper Demmer zit er keurig bij. Maar de jongens, Wietse steeds maar van jou hier, van die grutte talenten. Sprong dit hier al oer de 8 meter. En zet er nou ik met hier weer goed uit. Heel rap naar de onderkant. Een lekkere sprong om even mooi te beginnen. En Wietse die zal ongetwijfeld in de tweede en derde poging en nog van alles bij oplepen willen. Die weet dan natuurlijk dat klassement, dat zal lastig worden, dat weet ik, zal ik net met Jesper Demmer noteerde 1557. Voorlopig de tweede afstand achter Jan Hoekstra. Manon Koehoorn 10,80 meter. En daar staat nu Hilde van der Wij. Beste oren. En die gaat roem hoe dat baltje heen. Dus daar komt een volle betere afstand. Dit gaat richting de 30 meter, denk ik. Ja, Hilde van der Wij die wil natuurlijk graag dat NK. Helly stiet nou keurig 14 klassement. Het afstand van Tolen 28 om aan te scroeven. Wilst in de categorie jongens Wietse Steensma in die de leiding oornam had. Hij kan daar 14,41. Maar ja, dat is voor hem een warming-up afstandje. Want hij had zijn PR lezendijd besteld op 18,42 meter. Nou, dat is dik 4 meter verder, dus dat ken je direct. Wietse Steensma komt tot 14,41 meter. Die dus daar voorbij van IJsja Jongsma. Jesper Demmer komt correct. Daan de Vries die dan dus trainingsbroek uit dat. En bij de famkes en hem kleer maakt het van zijn sprong. Nou, Daan de Vries is ik zo'n man die het op een FK zomaar een keer uitziet er mooitje kennen. Hij zal dan echt geen Fries kampioen worden. Maar hij kan bij wijze van spreken wel een finale. Hij doen dit hier al bij de wedstrijd in Weesum. Bij de reguliere competitiewedstrijd daar.
man, soms is staat dat hele grote dingen en dan ik wel bij deze wedstrijd dan hem net helemaal sjuggen. En bij de jongens Chris Geerdink van Burgum. Ja, die mag er nog wel loeken, want die zit er in het klassement een stuk minder voor. Eerst hebben we Daan de Vries, die te stok een beetje op scherp zetten het. En de wind die het grip op hem, hij gaat naar rechts. En het lijkt erop dat er een beetje buiten de sector bedaard dat de afstand denk ik net op hier, maar dat moeten we weer nou zien. Hilde van der Wij bij de Fralie, 12,64. Chris Geerdink. Nou, noteert een aanstaan. De eerste ronde, en jij bent vaak de aftastronde, je moet er altijd even in. Maar ik denk dat het dadelijk voor u vooral heel interessant wordt op de eerste batten, want daar staat Claire Pietrix Westra en dat is de dame in vorm die de laatste dijtitels pakte, die ook al richting de 50 meter liepte. Die is wel in de finale, dus die telt net maar even het klassement aan, maar ze had zien dat ze dat kent en als ze dat nou in de wedstrijd doet, dan kan ze samen die trui heroveren. Ze moet om op dit moment Inger Haastra in het klassement voorbij te gaan, in ieder geval trek je meter 50 springen. Trek je meter 50 en dat niet gebeuren. Dat lijkt het erop dat denk ik. Ik zie het gebeuren niet, maar dan moet ik niet even weer oplopen denk ik. Want Lientje luidt denk ik op 3 meter, daar komt ze voor. Ik denk wel dat het een aardige indicatiesprong is. Je weet ongeveer waar de stok steen kan. Nou, die kan wel een stukje verder. Ze gaan nou wat vlugger. Ze gaan wel mooi rechtdoor. En dan kun je daar je plan op trolloeken naar de tweede sprongtuig. Op de middelste batten wacht je op Rutger Piersma. Heidenskip. De man die in het begin van dit seizoen topklasser weer. Na het eerste promotie-degradatiemoment naar de oorlogsklasse waarom zakken is, maar nog altijd in die eerste klasse liepen. En de eerste klassers die maaien naar het FK. Van de top van het klassement, hij draagt het Lientje bij de Famkes lijkt net op 3 meter, maar op 4 meter. Want ja, dat dacht ik al. Ja, Pietrix maakt het inderdaad een keurig afstand om te beginnen van 3 meter 16. En dat is inderdaad een lekkere sprong om uit te beginnen. Rutger Piersma, die hebben we in beeld, die stiet clear. En Frederik zei het al, begon ijzersterk ons seizoen. Laatste wedstrijd iets vlakker. Maar waar weet wat er in petto heeft. Stok op scherp. Klimmen kinderen wel. Ja, nou wordt het interessant, want er staan meer leuke kandidaten klaar. De eerste bat hier voor u bij de Fralie, daar staat Iris Wiebinga, promovendus. Maar we zullen eerst naar de kerstverse jongensrecordhouder van Friesland, Wisse Broekstra. En die ligt je voor het dadelijk even zien waarvoor die hier is. Super. Namelijk vierde sprong, heerlijk begin. Ja. Van zijn wedstrijd. Ik ben keurig, hier is Wiebinga. In de buurt, denk ik, van die 3 meter, misschien ietsje minder. Die is lekker bezig, want die heeft nou stand op autoscroll van 11,83. Dus er komen weer behoorlijk wat decimeters bij. En dat Famkes toen een week verliezen of 9e, dan val je krijg buiten de boord van het FK. Inmiddels oprukt naar de zande positie. En de nummer 6, Manon Hoekstra, komt ik in beeld van deze Iris Wiebinga. Dus die is een beetje sleupmoorden daar, om zo maar te zeggen. Die gaat langzaam maar zeker, rukt hij op. En vooral het weet in wezen met zijn Fries kampioenen. Dus die houden we zeker in de gaten. En die is gewoon ook christelijk goed bezig. Ik heb nog even melden dat Wisse Broekstra de leiding aan bij de jongens Roem. Hij noteert Santje 40 in een sprong die het vierste vlucht gegaan. Dan werd hij nog een wereldtijd hier dit beloofd wordt. Ja, Wisse Broekstra die hier tot onjoerd het record bij de jonkies ontstolven hier, onder mij, halve 0-2. Dat record is toch 2 verschillende jongens die wordt verbrutsen. Dat jou toch on, als je zo'n grut heet als Wisse Broekstra dus op die leeftijd verslaan kan, hè? Ja. Dan schep je wel een verwachtingspatroon. Ik zou direct zeggen, dat zich voortzet, dan is er niks mis mee. En je kan in ieder geval nou zeggen van ik ben no better dan Wisse toen. Dus dat is al heel aardig om dat te vertellen op via die feestjes en spreekbeurten op squal en zokse wat. Ons is er ook een oude persoonlijk record geweest. We zeggen nou, Bouke de Jong van Pardegeer, die de polstok, ja, misschien wel een beetje in de wien opzet. Dat toch al hebben ze wel eens. Ik zie hier is bijvoorbeeld de coach duidelijk
wat betreft het Aanwijzing Jan met de pols wat naar links staat te zetten. Dan zet je misschien een beetje. Hè. De wien komt uit die hoeken. Want dat is natuurlijk een beetje, ja, het is een beetje piel wat dat betreft. Krijg je een wievlaag of krijg je net. En hier bij de Famkes zeggen we Grietje Veldman van Sumar. Tot deelname aan het NK. Stiet Kreurig, vijfde in dat klassement. Die, ja, chill. Een einspringen moeten. 14-0 fjouwer was er de top fjouwer binnenkomen. Dit shirt er ik weer mooi uit hè, bij de jongetjes. Mooie sprong van Douwe Abma. Die is sowieso goed bezig is Frederik hè? Ja. Zwak keer een PR achter elkaar. Dus de man in vorm, de jonge man in vorm zoals we ze kennen. Deze nummer 147. Hij klapt op het door. Douwe Abma. En hier op zijn thuisplak, tocht ik. Hier traint er. Lid van deze vereniging in Driels. En jij dus Bouke de Jong. Bouke de Jong. Ja, Bouke die de kan Jong. klimmen hè. Oh. Die kan klimmen, maar die gaat een eind uit koers. Ja, En dat dat zulterrek. Hij moet hopen dat er binnen de sector blijft. Maar wat zit er weer een dreiging in? En de coach misschien dat die polstok iets te vol op links zetten. Nee, we zeggen de coach duidelijk onweer ja van nee, dan maar een beetje op links, dan maar een beetje. En dat is ook logisch met deze Sietswien. Maar ja, in dit geval van Bouke gieter ik naar links. Dus wij makkelijk praten tot de seizoen dat weer wat te vol op het gooien. Ja. Maar dit dreiging weer er Frederik, absoluut. En je moet er echt voorzichtig mee wezen. Hè? Je kan beter vaak zeggen van zetten maar gewoon recht. Ja, Want dan hast je misschien een beetje een uitslagje naar rechts met een wien mee. Maar als je hem op links zet en de wien valt voort, ja dan is de sprong wij. Dat is helemaal fout. Ja, dat Dan is is er helemaal wij. Precies. Dus het is moeilijk om daar een stok op te zetten. Meestal zeggen we zetten maar zo gewoon mogelijk. En dan maar een heel iets beetje naar rechts staan. ja. Nee, Maar dat helemaal is beter te controleren dan een stok die erop zet wordt, wiels dan de wien voortvalt, want dan is de pineut. Ja, En dat is de wedstrijd van de Leopards in de elementen. precies. En dat jij er ook bij. Inger Haastra. Zij het de meeste wedstrijden voor dit seizoen. Namelijk 14-28 voor Douwe Pieter Westra komt dus Abma dichtbij. bij de jongetjes. Santje 54, toch een mooie afstand hè, voor Bouke de Jong. En Grietje Veldman, die noteert 12-0 draaien. En daar zorgen we nou in beeld. De jonge dame, Inger Haastra, maar nog steeds die prachtige pompenbleidertrui aan, de leiderstrui. Die heeft ze sinds de tweede wedstrijd in haar bezit. Maar de hitte adem van Pieterix en van Hanneke die is enorm. Dus met zichzelf eigenlijk een goede sprongmootje. En ze begint keurig. Maar ze giet wat uit de richting en wat de vlucht. Zij zegt van de morgen haar zuske Ja. kampioenen worden bij de Famkes onder mij tolde hier. Precies. Berber. Berber, ja. Dus het eerste familiefeestje kon wel vierd worden joerd. Nou had ze zelf de Friese trui om haar schouders. Haar broer Rutger, die had echt de Friese trui om haar schouders, maar dan bij de junioren. Dus de familie Haastra die liet hem zien hoor. Ja, dat wordt daar leuk lept. En hier een leuke sprong. Mooie sprong hier voor Arend Veenstra van Serhuizen. Huzum. Ja, netjes. Zeker. En die moet je ook onder bakje. Hè? Ja. Want die stiet op dit moment krek, valt hij buiten de boord. Het is zeker een afstand van 50 voor jou en 90 nodig. Safir is dit nog net. Daar komt er heel dichtbij in de buurt. Maar hij, Ik krek net oprijden. Hij is typisch genoeg een leper die op de trainingen onvoorstelbaar vier springt. Ja. Zijn PR, dat leidt er volle heden. Maar eerst even naar Orne Galema, want dat is de man die hier echt wat snel laten wil. Hij komt nou wel over de Santje meter, maar dat is net genoeg. Nee, die stiert op dit stuit op positie nummer 9. Krijgt boeten de topklasse en als hij daar net omheen bij klimt, dan is er dit hier geen NK voor Orne Galema. Dus die moet echt nog joert en op het FK vol onder bak om in die top 8 te komen. En ik zeg hem bezig met de warming-up. En daar stond toch wel wat spanning op dat kopje. Hè? Dus, maar even nou wat zien. Hij gaat per wedstrijd vooruit. Hier is de laatste wedstrijd, ik zie eerste seizoensafstand. Dikke nieuwtje 34. Maar daar moet nog wat bij. Ja, zeker weten. Inger Haastra, Tolf. En hier haar concurrent, hè, Hanneke Westers, die treedt in het klassement. En die perst er een lekkere sprong uit. Ik denk dan net de ultieme sprong, want ze moeten einspringen om de leiderstrui te nemen van Inger. Ze eigenlijk met bewijzen, dan moet ze richting de 4,82 meter. Maar het is een PR van 14,90, dus niks is onmogelijk. En dat lepten ze op het FK. Ja, dat is een goede moment. Dus Dus het is wel een dame die wat ken op het moment dat het maat. zeker.
En zij is het ook weer, je kent het hele seizoen de leiderstrui om mijn schouders hebben, maar een FK is een eendagswedstrijd en dan moet het die dag gebeuren. Ja, zo simpel is het. En dat kan je ook in je wedstrijd een hele protte goed maatje. Al heb je een heel brood seizoen, maar je hebt bijna wel aan het FK mooi want dan kan dat eigenlijk in één klap alles weer goed maatje. meter 70, die afstand hebben we hem ik naar de trui, omdat we Arend Veenstra. Nou, dat is inderdaad een hele crazy afstand, en we keert niks om. Voorlopig 2 in die groep. Ja. Daar staat Germ Terpstra van Tjomkleer. Middelste schans we hebben, ja, daar geven we nog een keer Germ Terpstra dus. Ja. Luc, ik geef een groot gelijk. Ik heb ook net de trui uitgedaan. Mooi Lepperke, Musterchen. Nou zitten wij helemaal dicht. Klimt makkelijk. Ja, Maar zit nou lekkere wel sprong, hè? een eind uit koers. Spietig van hem. Ja. Alles net, Maar het is een mooi gezicht om Germ altijd ontwerkt te zien. Die gooit zich 3 gooit uit de stok en die komt En op inmiddels te baten, daar komt inmiddels Fijkenstelling weer van Koudem. Ja, en daar zit ik erin in deze sprong. Het is er weer terug, dan gaat hij naar de lieden afstaan. Ja, hè. Dit gaat echt naar de 8 meter. Ja. Dit begint er op te likken. Ja, ik een jongen die natuurlijk in het seizoen topklasser weer. En nou in het tweede blok in de jongensklasse zit. Maar ja, hij zit heel niet op plakje 10, Alve, vlak achter een Ornegale, maar in de buurt van de topklasse. Dus voor hem valt er ook nog wat te winnen. Ja. En dat valt er ook voor Berber de Vries van Mantgem, want die liep het een beetje buiten de waterval. Is inmiddels uitzakken uit het joggende plakje met Joen echt mee te springen. En dit is een beetje het beeld van de laatste weken. Zo het risico nemen en dan ieder wat dreiging, maar dat het Berber te vaak in het wetter, omdat ze de polstok krijgt net hoe de punt kreeg. Nou, ze hebben nog 2 pogingen om te proberen dat Sametien even wat beter te doen. De eerste 18 meter sprong is een feit, want die staat op het boord met 18 tolven voor Fijke Stellingwerf. En dat is dus op dit stuit de 4e afstand van de wedstrijd. En bij de jongens kwam Germ Terpstra ta 14 meter 51. En dat is op dit stuit een treddenplakje. Hij komt uit op 14 meter 51. Alles bij elkaar vind ik het best wel eigenlijk een goede, hoopvolle eerste ronde. Ja. Dat nota, want zo'n leppers die weten goed met de elementen de hudde wien om te gaan. Dat lijkt het absoluut geen belemmering voor hele 4 sprongen. En daarop voortbeduren hebben de jongens een hele mooie wedstrijd van Maatje hier in Driels. En we staan zo meteen weer 3 leppers klaar bij de jongens. Jelmer de Jong, Volkert Veldstra van Akkerum in de oorgangsklasse op de middelste schans. En Berber de Vries, die hebben dus correct jongen. En daar beginnen we zo meteen weer bovenaan de lijst met Manon Koehoorn. Maar eerst dus nog Jelmer en Volkert. En dan beginnen we met Jelmer de Jong. En Hanneke Wester aan de tweede, luidt er 2 in die ronde, maar 3 meter. We concentreren erin. Iets wat te rap naar de andere kant, maar ik voor hem een lekkere sprong om even mooi te beginnen. En om daar de tweede en derde poging te bezieken nog een meterke of 2 rijden bij op te lepen. En wat kan de man uit Akkerum? Volkert Veldstra. In die oefensklasse. Zit soms ook enorm in de slof, maar dat er nou even net. Nee, hij kiest zelfs voor een wiersprong. Geen risico's. Gang direct bij de insprong al de verkeerde kant door. En liet deze sprong rennen. Wouter Jong op plak 2, Santje 54. Onne Galema leidt er 3, Santje meter 29. En bij de jonge stadklasse, daar hebben we 1 ronde hand Wisselbroekstraat dik onder. En dus beginnen we weer boppen onder de lijst bij iedereen. Ja, alle leppers die hier binnen, die maaien alle getrijken springen. En om het eind van de rit maaien de sterkste leppers nog 2 finale sprongen doen. Die finale sprongen die tellen net mee voor het klassement, maar die tellen wel mee voor de dijtitels. Dus daar kan altijd nog een gokje weg worden naar de 4e sprong van de dij. Manon Koehoorn. Ja. Nou, we het zijn die is ik in een spannende strijd maar bijvoorbeeld Iris Wiebinga, dat zegt of Sander plakje in het klassement. En dit ligt het
net helemaal goed in van Manon. Die giet kapkonder. En wat het IJzer-Jan Jongsma, want die Zo. had de stok heel mooi stilstaan. Alleen nog jammer voor hem dat het zo scheef gaat. Ja, echt schande, want hij ziet er prachtig in. Ja. Persoonlijk record het IJzer van 15 meter, 60. Nou, het lijkt erop dat dat er ook is zo, maar dan gaat de polstak in een Sjenderwien op. Helemaal naar links. En dan in die topsprong in eerst 4 voet. Dat is jammer. Richting de bus, wat we net hebben, wat dat budget. Ja, de Hoekstraat, de middelste batten, die plaatst de polstok voor zijn eerste of zijn tweede poging. Dat kost De eerste werper in de tweede ronde. Meters. En bij de Famkes hebben we dus Manon Koehoorn te wettering in jongen. En dan gaan we verder met Hilde van der Wij van Sint-Jacob. En als je komt dat 14 meter 31. Ja, een drukke dij van de mensen in Driels. Van de morgen om 10 uur begon hier al het jeugd-FK. Dat die om een uur weer een rond. Daarna had hier de hele beetje de tweede klassers in actie geweest. Nou, die weer een krek voor zijn dien. En nu dus de eerste klassenwedstrijd. Dus voor de mensen, de vrijwilligers hier van Driels, is het echt een topday. Zeker. Maar ze had al een keer goed in de stringen. Oh, ik vind het mooi, Frederik, dat jeugd-FK, dat is echt de traditie, dat we gewoon hier houden, dat je het bij Driels. En Jarno Hoekstra, kan die hem verbeteren? Nee. Sjocht de bal hingen. Nee, gaat uit koers. Die is hier dus van de morgen op 10 uur al te organiseren. Dus petje aan weer voor zulke jongens. absoluut. De hele club die wordt inschakelen bij het goed vrienden van het FK en het weer om een ringje te hellen. Compliment naar een organisatie. Ja, dat kennen ze hier wel. Hilde van der Wij, maar die pittige honger in. Prachtig, Hilde van der Wij. Ze is mooi in de stok, kiet wat uit koers. Maar doet je toch goede zaken, hè? Sjendeline van 14 meter om. Dus dan doe je het heel aardig, want het is dus spannend in die categorie. Volgens mij Pietrix Westra daar onder de leiding, 3 meter 16. Tweede positie Iris Wiebinga, Tolen 64. Nee. En de derde positie dan Hilde van der Wij met Tolen 64. Het leek het er even op dat Wietse Steensma weer een topsprong in de maak hier, maar hij zielt geen win in. Had dus misschien de stok te bot erop zet. En we zullen direct zien hoe vol dat burg is. En 3 meter 20 van Hilde van der Wij bij de Famkes. Dat is inderdaad de eerste afstand tot nota. Dus die doet er hele goede zaken. En ze stiet keurig verder. Dan mag je dus mooi van onder het NK, deze Hilde van der Wij. Nou, zeg hier een afstand van Tolen of 28 om voet te strepen. Dus er komt een lietsmeter bij. Dus die doet goede zaken. Rietje Veldman stiet er 5e. Dus die moet nou echt in een ongeval. Is wel de promovendus, krijgt uit de tweede klas wij komt, dus docht het eigenlijk heel best. Tuurlijk. Is Meerdere PR's al. Ja. Dus je vindt het misschien ook al lang prima dat hij een FK springen, maar die denkt nou, dat NK en dat takken meer, maar dat is ik niks mis mooi. En Pietrix dan, ja. Die zet de polstok, want dat is beren interessant bij de Famkes. Ze maakt doen er een prachtige strijd van. En dat werkt natuurlijk ik positief, Frederik. Dan maak ik mijn koor ik beter. Als het zal altijd om elkaar weer gebeuren. Jij hem ook op. Ja. Ten goede. Jesper Demmer stiet weer op een batten. Frederik zei het al, voor de heren juniorenkampioen. Dan is hij eerste hier bij de senioren altijd een beetje lastig. Maar ik denk dat Jesper hem er prima doorheen slaat. En zeker voor de komende jaren is dat een leper met we nog een hele hoop willen om beleving in. Ja, hij zit. Ja, Jesper 16e Demmer. plakje. Zo. Wat is het jammer dat er zo'n briekje in, want dit ken hij dus wel. Hij is net van niks Fries kampioen junioren van in Weensum. Maar hij staat op positie 16 en dat is precies genoeg voor het FK nog. Maar eerst Pietrix. Dat is een hele medingsprong. Pietrix bewaart het voor het tredersprong en ik op de eerste batten gaat het mis. Ja, dat moet natuurlijk ook wat risico naam worden, want een gemiddeld afstandje, daar ga je niks meer aan. Je gaat alleen nog maar wat aan 4 sprongen om nog wat te klimmen in het klassement. Ja. En dan mag je wat wegen. En daar waar gewaagd wordt, vallen wel eens spetters. Precies.
Dat zit er al bij. In dit Maar ik geval, wil het record. ja, nee, als je niks doet, gebeurt er ook niks. Zo simpel is het. En dat maakt dit spultje extra nieuwsgierig voor zelfs. Ja. Hier is Wiebinga in de gele trui. Dan ben je in de Tour de France de absolute leider in het klassement. Dus ze zal wel denken, misschien is het wel even om de concurrenten een beetje uit te schrikken. Ik weet het net. Maar die lijkt met tolen 64 op dit stuit te redden bij de Famkes. Maar goed, vorige week sprong ze naar PR van trekje 05. Dus die sprong nou ook wel lekker makkelijk die tolen 64 op het thuisbateren. Ze komt van Heeg. Lept dus bij de afdeling Drielst. Oud-Fries kampioene. Klaske, die helpt haar. Ja, die zie je van de morgen. Klaske Nauta. Commentaarbus. Ik dat kan ze. Ja, vlotte babbel. Talent had ze. Precies. En die maken er een fantastische show van met het publiek en mijn interactie en mijn prisjes uitdelen en mijn enthousiast commentaar werd de band van Vlagen teruggelost. Geweldig. Het formulier weer reed van de persoonlijke records. Mooi nou. Daan de Vries, hij begon ze correct met een sprong. Heel vier naar rugs, buiten de sector. Wij zitten dan ik wel eens bijzonder spijtig. Maar het joeg wel dat de 3 ging weer bij deze Daan de Vries. Alleen nog nu komt het te leeg in die polstak en dan gaat er als een raket naar de andere kant. En dit is sprong voorbij voordat hij eigenlijk begonnen is. Dus een mislukte poging. Zo simpel kunnen we dat stellen. Hier is Wiebinga. Die gaat nu een heel eind koers. Ja, daar kwam Krek een wieflaag en die pakte haar. Dat is hartstikke sneu, maar dat gebeurt. Us bij de eerste batten, want daar staat Kleer in het Frieske tenue. Wisse Broekstra, de man die het Frieske jongensrecord van een week op 9,92 meter tilde. Ja, het is... Dat wie een heel eind verder als het 10 jaar oude jongensrecord van Agen Hulder. Dat wie een 24. Dat leeft er door in het heidenskip. En nu staat het dus in Boetenpost. Wat kan Wisse Broekstra in tweede sprong. Er zit weer aardig drie in, maar hij geeft nou fabriek. Ja, geen risico's meer nemen. Ik wist hij het de pech. Het begint Krek. Hij is een wienpoester, hè? Ja. Hier is Wiebinga wie niet een keer fut. En ik wist ze in één keer, hè? Die is toch fysiek een sterke knaap, maar dat doft weinig hoor. Ja, er met de meisje, het maakt het letten er net makkelijker op. Maar het jet wel iets spultje. Ja. Want het kan op het FK ik waaien. Absoluut. En dan moet je echt springen. Want dan, tot onbelangrijk hebben we natuurlijk wel een hele mooie simmer aan met tropische temperaturen en vaak blak stil. Fantastisch leppenzwaar. Het ken het beter. En we zijn een simmersport bij uitstek en dan word je gewoon lekkere temperatuurtjes bij hebben. Van die zwoele jong, die hebben we alleen in mijn hand eigenlijk. Dus, een hele protte, ja. Die van de springers een zegen dat ze Green Jocht kregen op 18 juli. Dat we toch nog een hele competitie springen moesten. Ze hebben voortdurend 2 wedstrijden per week gepland. Daar hebben we nu wedstrijd nummer 11 van te pakken. Takken wieken is er geen eerste en tweede klas lepen. Dan is in Kokkingen in Utrecht het F of NK voor jeugdspringertjes. En een week later dan is het FK werd het eigenlijk toch al een keer voor bedoeld is deze hele kwalificatiereeks in Weensum. Daar had de organisatie van zijn, daar komt geen publiek, louter genodigden. Rutger Piersma. Maar deze springers zullen... Ja, Rutger zit ik mooi in de stok. Aardig lucht. Dit is de Rutger zoals we hem kennen. Ja. Ik oerde 18 meter. En dat smiet hem ik een mooi eind op, want hij kan een 16 meter 18 aanschreeuwen. Tja, dan doe je goede zaken. En dan kom je in de buurt van een Anne Galema. Ja. En die staat op nummer 9. En Ja. dan gaat er nou wat bij, voordat hij in de buurt komt van Agen Hulder. En dat is de nummer 8. Precies. Dat seniorenklassement. Benijd wat er dadelijk op het boord komt. We zullen eerst even Nou, de man in vorm. Daar waap maar. Giet nou wat te rap, maar klimt. Klimt ik rap. Prima lepper, daar keert niks aan. Een borrel van een jong. Nou, hier kun je dus leppers troost kun je hem krijgen. Zet er net bij zo'n Rutger Piersma, ja, die neemt de leiding over. 18 meter jongetje. Dat is correct verder als Vijkenstellingwerf die 18 tolven.
Dus Leppers troost. Dus Rutger Piersma die pakt op dit stuit 1 meter en een centimeter. Nee, 2 meter en een centimeter. Ja, dat is lekker. En die had een afsprong te goeden. Ja. Niks mis mooi. Grietje Veldman komt te wetter en Rutger Piersma gaat inderdaad een stukje verder. 18 meter nulletje springt hij zo'n centimeter verder. Wisse Broekstra zijn sprong is net opmetten. Die weer Buiten de sector, ja. Nou, dat viel er zelf weg al, daarom liet er maar in. Hè. 14:24 dus voor Douwe Atma van de Hommets. En bij de Famkes wint Inger Hanstra dat zij er nog mooi poppen online. Op de Lietsebatten zodat wij dat nemen. Bij de Famkes dus nog steeds de lijst van het klassement. Inger Haastra. Ze zegt dat op dit moment Pietrix Westra en Hanneke Westert. Hanneke Westert die dan tweede poging maatje maar natuurlijk. Gaan nog net echt peleren hè. Is zelf een afstand om auto's groeien van 3 meter zandje. Dat is haar zonde afstand. En daar moest ik graag wat bij opleppen. Maar ik haar sprong bedacht in het wetter omdat ik zei een lichtgewicht is. En dan ja, als de stok op scherp staat en de wind komt erop, dan ben je niet gefut. En dat gebeurt nou. Ja, sokkendagen is net een voordeel hè, nou je licht bent. Nee, dan moet je eigenlijk een beetje even wat gewicht mooi nemen. Een beetje leert in de broek of zo, maar ik weet niet dat mooi überhaupt. Maar hoe dan ik? Maar de stok in zelf. Ja, precies. Bouke de Jong neemt te volle risico. Het wordt die mooie afstand van Santje 54 stingen. En daarmee stiet er op dit stuit treden. We hebben 2 18 meter noteringen, 18 meter tolen, fijke stellingwerven en 18 meter joggetje Rutger Piers, maar dit onderleiding giet. En dan dus de Bouke de Jong dit nou te wetter giet. Maar goed, daar krijgen we nou Arne Galema en die zal nou toch even wat shell te moeten. Hij heeft minimaal een afstand nodig van Santje 43. Ze krijgt Santje 29. Dan giet er op dit stuit heel even door Agen Hulder heen. En dan stiet er op dit stuit even een 8e. Maar eerst nog even bij Arend Veenstra. Want dat is natuurlijk wel de nijkomer in de eerste klasse. Hij kwam vanuit de tweede klasse via de jongens B in 1 keer oer de jongens A heen naar de topklasse jongens. Maar deze sprong die misleert. Ja, neven zien trainers littert in Boetenpost op het trainingen geweldig zien. Oké. Meters verder dan zien officiële PR in de wedstrijden. Ja. Maar ja, de wedstrijd zelf is toch een onverhaal. En nou ja, daar wachten we dus op dat het daar echt een keer eruit komt. Ja, dat misschien toch een beetje de wedstrijdspanning. Dat... Ja, steeds maar. Ja. We kennen van lepers in het verleden ook, wat letter hele grote lepers waren binnen dat die soms chokten. Zetten we dat dan in op de titelstrijden, dan wonnen ze alle wedstrijden behalve het FK. Ja. Neem maar een man als Bart Helmholt. Precies. Die zijn eerste 5 jaar als senior nooit die titel pakte. Nee. Dat had er daarna behoorlijk weer in helpen. Precies. Maar die had daar dus echt een mentale slagmeidje matten. En er zijn meer lepers die daar les van hadden. Ja. Er geen druk op steeds springen ze de wereld uit. Ja. En een wedstrijd is toch wat oors. Dan mat het even. En dat vredigt orenkwaliteit. Ja. De camera's die richten op Arne Galema. En terecht. Absoluut. Want we zijn natuurlijk heel benieuwd wat die dwang giet. Ja, die maken de laatste weken stapjes. 18 meter, 18 hele meter, 9 meter, 34. Maar precies. De echte topafstand die we van hem wien, dikke 20 meters, zelfs 21 meters. Ja, dat ontbreekt dan. Nog net jongen. En die had er eens wol nedig, wol hij mee naar dat NK. Ja, Die is Hanneke Westert. Ja. Zo. Ja. Die komt in de buurt van die 14 meter lijnen. Prima. 3 meter notering worden. Die zet de spanning erop in de Famkesgroep. Ja. Maar nou Arne Galema. Wij zijn heel benieuwd. Kent er die koers al in de stok? Nee. Hij kent de punten hel je. Nee. Verder zeggen het er net verkeerd. Nee, absoluut net. Ik Technisch. denk gewoon de stok wat te 4 zetten. Hoewel ik een beetje de indruk hier dat er net helemaal uit kwam als je oorloopt en iets te volle oerholt als het ware. Ik vond dat er wel heel lang zweefde naar de stok daar, maar goed. Hij let het wel aankomen nou op zijn laatste sprong. Maar goed, heb ik maar niet 4e sprong nodig, maar blikse katers. Hier, Germ Terpstra van Tjom. Germ Terpstra, het bloed een genot om uit te zien. Prachtig lepperke. Ja, publiek, het applaudisseert en terecht. Het is net de afstand, maar het is de uitvoering, werd er aan het zien.
verkriet. Want het is prachtig om naar dit knaapje te zien hoe hij in de stok zit. Een lepperke. In hart en nieren. Ja, Hannek. en een licht gewicht hier natuurlijk, dus Ja. had het ik wat extra dreigjoerd waarschijnlijk. Maar deze sprong is eigenlijk keurig uit. Bij de Famkes. 90, nee, dat is de B-score, sorry. Ja, bij de Famkes neemt Hanneke Wester bij Tretje 44 de leiding hoor. Dus die doet goede zaken. Nou, net om de leiderstruit te pakken, dan moet ze echt nog behoorlijk verder. Dan moet ze richting 1482. Maar goed, Tretje 44, ze heeft een afstand om auto's te van Tretje 0 zo'n. Dus er komen in ieder geval weer wat decimeters bij. Die 1499 weer wel degelijk de afstand van Germ Terpstra. En die Oké. stevigt hij mij dus zijn tweede plak Ja. bij de jongensgroep. Wisse Broekstra de eerste Santje 40, tweede plak 15 Santig voor Arend Veenstra. Die dochter dus toch heel aardig daar. En Germ Terpstra voorlopig de nummer 3. Om 2 keer een hele vierde sprong deel te zetten. Maar niets is onmogelijk natuurlijk. Nou, Hanneke Wester, zij komt dat wat mij we verwacht je van Fijke Stellingwerf. Mooie afstand, 18 meter 12 om uit te beginnen. Ja. Hij had natuurlijk wel zo'n dat Rutger Piersma 18 meter joggetje sprong in de tweede poging. Dus hij mooi weer ontwerk. En dat je dan beginnen met 18 12 is dat ik wel lekker. Want hij zal zelf ik ongetwijfeld van plan wezen om dan nog wat bij op te leppen. Berber de Vries, steeds niet clear. En we het ik zijn, er moet nou wat gebeuren. Berber heeft een dikke afstand nodig. Want nou jongen, hebben we dus wel een promotie-degradatieregeling. En zij stiet op de wip om te degraderen naar de tweede klas. Maar, zei ik dat was sprongen en ze knakt ervoor, dat is duidelijk. Nou, dit is in ieder geval een hele creëze afstand van Berber de Vries. Ja. Ze mooi een 11 meter zandje, vetstrepen, ik zeg ik een grutte glimlach op het kapje. Ja, dat is dan ik wel mooi. Want laten we net vergeten, we sporten toch vooral 4 leppen om plezier te hebben. En dat geldt natuurlijk ik voor Fijke Stellingwerf, maar Die viel te pols draaien. ja, En get mij de wie mij. En ik dit zal naar alle gedachten een BS'je worden, een boeten de sector. Dus blijft hij staan op die 18 tolven van zijn eerste 12 sprong. meter Ja. 54 noteren we voor Berber de Vries. Wie de jongens? Jelmer de Jong. De laatste in het blok van 8. Vindt waar de sprong. Nou, verbeterd hem ik wat denk ik. Hier 12,83. Wie er mij 8e. Ik denk dat er wat centimeters mee komen. Nou, dat staat erop bouwt. ja. Tolf 54 noteert we nog voor Berber de Vries. Die doet echt goede zaken, want die heeft 11 meter zandje naar auto schroeven. Dus die komt nou in de buurt van dat 8e plakje weer een beetje. Ik weet alleen nog zelf net wat fan en jongs, maar vermits je die in hebt. Dus daar hoor ik niks voor te zeggen. Want die hier daarna een 11,52 om voor te strepen. Dan zie je nu de tweede klas dus die het vermits jullie hebben moest. En die klopt het onderdoor. Die klopt het onderdoor voor... om te promoveren, zullen we maar zeggen. Dus, maar in ieder geval, die tolen 54 van Berber die auto, dat zij goed voor jullie hebben kennen. Het is er in de eerste afstand van dit hier. Tolen 90 weer haar beste prestatie dit hier. PR van 3,15 meter. En nou dus tolen 54. Nou, dan ga je het netjes neer. Ja, Voorlopig. dan mocht Nog het net... één sprong hebben we op de middelste batten. Ja. En dat is... Volkert Velstra. Volkert Velstra dus van Akkerum, die moet het nou bezietje. Hij zit het natuurlijk 18 meter joggetje, 18 meter tolen en Santje 54. Dat is de top derde. En een Volkert Velstra is zeker een leper die erbij in de buurt komen kan. Het de capaciteiten komt er net altijd uit. Maar Volkert is ik maar ermee eens. Dus dat het ken ik het altijd feestwezen. Maar als er het even op een heupen kriet, dan kan er ik in een keer enorm tas slaan. Zie concentratie wie goed. Hij blaast de roer. Als er naar die stak te giet en dan heeft er een soort risico om. En dan giet hij helaas pindakaas voor de tweede keer te wetter. En bloedt dus voor hem de teller op 0. En dat betekent dat we weer
poppen on de lijst beginnen voor de laatste ronde. De tweede sprong voor iedereen in de categorie jongens topklasse, oorgangsklasse en famkes topklasse. Bij de famkes onder leiding Hilde van der Wij, 3,20 meter. Pietrix Westra daar vlak achter met 3,16 meter. En Hanneke Wester natuurlijk digitaal onder leiding met 3,44. Ik ben even in de war, die is onder leiding 3,44. Dan Hilde van der Wij 3,20 meter. En dan Pietrix Westra 3,16 meter. Het loopt er heel dicht bij elkaar. En dan krijgen we dus nu nog een tweede ronde en beginnen we weer met Manon Koehoorn van Snits. Nou, voorlopig mag we vaststellen dat als er al buienactiviteit is, dat hij voorlopig wat om ons heen waait. Let wel hopen dat het zo blijft. En wat gebeurt hier? Ja, Jongsma. Nou ja, springt een redelijke wedstrijd. Absoluut. Maar ik vrees dat het net genoeg is voor het podium. Nee, dus Jusjes de min. Ja, wat dat betreft is de Manon Koehoorn dan. 4,80 meter en een weertsprong. Iets zo mooi kan aan de onderkant, maar ik vol heel brietje. Een ei naar links en dan is die topsprong. Die zult de krek net in zitten, wel een crazesprong. Maar het zult te meer wijzen voor de top 3. De buien die komen dan nog net zo wat doorzetten. De wind begint wel aardig te twirren, om zo maar te zeggen. En dat is wel dat is lastig voor de leppers, want het is moeilijk een stok op te zetten. Dan moet ik een beetje een lotterij het vier hebben. Maar ja, we moeten er met waan. Jarno Hoekstra op de middelste water van Drielst. Het polstok, ik werd in het weddenstingen. Ja, van de morgen bij de jeugd FK had er even 1 of 2 keer een buik west. Ja. Die waaiden gelukkig, ik lieke het terug dat ze omwaaien kwam. En daarna heb ik een zinneschien waar gewoon. Nou ja, je zult wel mooie loft niet. Zo nou en dan donkere wolk, maar als het een beetje mee zit, hoop je dat deze wedstrijd gewoon aanhandelen worden kan. Want ja, dat wie ik al bekend op het begin van het seizoen. Als een wedstrijd aanlast worden mat, is er geen ruimte in het schema om hem in te halen. Oké. Dus dat soort betekent dat het klassement op 10 wedstrijden gaat in plaats van 11. Nou ja, is echt te doen. Precies. Maar je had natuurlijk het liefst zo volle mogelijk wedstrijden. Ja. Want dat maakt het de eindstand alleen nog maar eerlijker. Precies. Nou, Bart Helmond had het net zin. Daarachter Jarno. Ja. Die mag nog even wachten op zijn beurt. Wat ken Jarno Hoekstra? Nou, die kan in deze sprong in ieder geval net meer een verbetering te staan brengen. Hij sluit aan met een weersprong. Manon Koehoorn komt inderdaad tot een mooie 12 meter. Wietse Steensma. Het is Joen ik er net helemaal shell eten voor jou hoor. Terwijl we dan weten dat Wietse de nummer 12 van het klassement. Als hij het op een heupen hebt, ik heel veel springen ken. En zeker die Santje meter 40. Wat er in het kent, is het Wietse. Om die... Maar 12 springers tegelijk. Ja. En we zeggen daar Wietse Steensma naar de andere kant komen. En ik know is het een crisissprong, maar net die topsprong werd erop zitten wachten. En dan staat hij hier net op het podium, want daarmee blijft er verder. Ja, dat zou geen 14 miljoen te wijzen. Nee, dat denk ik net. Dan is inderdaad die wedstrijd voorbij en mist hij dus de finale. Nou, dat is Joet dan. Is daar heen te komen. Over een week is dat Noordpool, of 2 weken heen. Met Ja, dan moet je er staan. Dan moet je er staan. Dus, En qua PR is hij de nummer 2 van Friesland. Ja. Maar goed, je moet het maar even snel natuurlijk. Ja, hij laat het de coach er maar op mee uit. Er komt iets mis, maar de insprong zat is in. Pakt er net lekker bij het. Er wordt even evalueerd. En ik dat je het met jullie hebben. Leren van je fouten. En een volgende keer beziet je. Daar hebben we wat mooi te doen. En we verder te springen. Jesper Demmer zet Simpols ek voor de tweede keer. Hilde van der Wij komt nu tot 11 meter 48. Steert Onnota in die oergangsklasse op plak 6. Met 15,57 en een sprong boeten de sector. Maar ja, is ik een jongen die het oer de 18 meter kent. Ja. En dat die er als junior al. Maar dat hakt dit hier nog net van hem jongen. Dat is echt zo'n afstand van ja.
net heel Concentratie bij Jesper Demmer. Wil natuurlijk graag richting die top draaien. Bouke de Jong, de Santje 55 op dit stuit de tweede positie. Daarom is het zaak voor Pietrix Westra om En daar komt Jesper. Hier komt Jesper Demmer. Nou, krijgt er een moorderen punt. Ja, maar gaat er een brug. Had hem net gejocht. Nee. Eigenlijk als het ware een beetje trok. En hij weet dat het Joert net zien dat hij is. Ook hij van de morgen natuurlijk actief hier op de batten. Dus laten we dat net vergeten. Dat gaat je natuurlijk aan het einde van de jongen net in de kar klein zitten. De hele dag op voeten. En dan zelf nog even. Ja, nee, blikstinder. Dat Chris Geerdink van Burgum. Nee, die moest een springen waar hij in de eerste klas bloeien. Die degradeert. Die gaat eruit. Dat kunnen we nog wel stellen. Dat is sneu. Maar die gaat naar de tweede klas. Pietrix Westra, die doet een onval op de leiderstrui, maar dat zit er Is net dat in. toch wel verrassend? Want daar hebben we misschien toch een beetje meer van verwacht, Joert. Absoluut, Frederik. Ze begint zakreers met die 3,16 meter. Die springt ze heel licht, heel makkelijk. Om de leiderstrui te pakken met zijn 3,50 meter springen. Dan denk je, nou, dat zit er jong wel in. Maar daar heeft ze toch wat op stikken bieden. En dus weet Inger Haastra, die nog steeds een leiderstrui heeft, dat die onval mislukt is. Ze moet de onval van Hanneke West nog even afwachten. Die springt in naar de echte. En natuurlijk het Inger Haastra zelf ik nog een sprong. En ja, om dan eventjes een paar decimeters erbij op te dwan, dat zou net onverstandig wezen. Maar eerst bij de famkes krijgen we dus Iris Wiebinga van Heeg, die denk goed bezig is. Total 74 en een sprong. Toen de wien grip op haar hier, die we daar in het water. Maar waar weet wat die nog kent, ze stiet vierde, krek buiten de top draaien. Dus die richt dan natuurlijk in eerste instantie op die 3,16 meter. Dat zou een IPR wezen, maar ik shut haar wel dwan van Pietrix Westra. En dan zullen ze die er mooi uit de finale hellen, want zoals je weet, ik ben de famkes, de beste treien die komen op het einde van de jong nog in de finale. Eerst krijgen we op de middelste batten Daan de Vries. De man die het de laatste week in de vorm behoorlijk oppakte, zelfs al een finale meepikte bij de senioren. Een keer roem oer de centimeter in 2 talenten kwam. Dat is iets wat wisten natuurlijk wel, die 20 meter springen. Kinder dat Joert nog een keer even naar. Of zelfs zo treffen, Daan de Vries. Nee, het gaat te vlug hoor. Ja. De keus is om de stok op het derde punt haast in stilstand te krijgen. Wat een vlak erin, hè? Dan, En nou ziet er dusdanig leeg in dat die stok direct al naar het wil. Ja, dan krijg je geen tijd om te klimmen. Nee. En dan is elke seconde is goudwurg. Wisse Broekstra, stiet ik leer. En Maar ik denk Iris Wiebinga eerst... giet als eerste. En die zet weer mooi in de polstak, maar giet weer heel briek. En bedankt van de tweede keer in het wetter. Wel weer een keurige afstand. Maar ze zal net in de finale mooi wel. Ze zal via de Wisse boom. Broekstra. Kan die nog een keer uit de slof zitten? Had er wel een dribbel in, maar nee. En dat uit hem voeten dadelijks. De stok krijgt er net in de macht in deze sprong. En dus blijft hij steen op die keurige trouwens nog zo'n 40 jaar. Dat is nog altijd een respectabele afstand bij de jongens. Maar ja, hij weet dat hij 2 meter verder kan. Ja, Dus voor hem zal de oors vielen. absoluut. Nou ja, de finale nou. Waar weet wat er dan nog snel in kan. Douwe Abma, die giet daar verder bij de jongens. Met de tweede positie natuurlijk van Germ Terpstra, 14 jongen en jongen, toch voor een Douwe Abma zeker te beliepen is. Dus maar eens even zien dat als dat slag in giet. Twak is je persoonlijke record verbeteren en het stiet inmiddels op 16 meter, 50. Ik vraag hem, nou is hij zelf familiewijze van Rimmer Abma, denk ik. Tenminste, een de achternamen. Maar hoe de situatie precies is, waar staan bij hem, dat is mij net bekend, Frederik. Ik ben net als dat daar beter is. Dan maken we nou even een keer achterom. Ja, maar we dat nog even uitzien. Je zoon het haast denken, maar... Ik net alle Janssens met familie, dus je weet het net. Dan is het Douwe.
bij de senioren. Destijds werd Rutger Piers, maar ze krijgt 18 meter jongetje, de leider dus in de wedstrijd. En kan hij er zelf nog wat bij opleppen. Geconcentreerde, mooie omring, goed in de stok. Beetje in de wien op. En dan weer een kreeze vierde sprong. Maar dat terugtoer in, dat is de grootste keuze van het vierde hebben. En dat is ik zo'n omstandigheden net op moeilijk. Dus hij moet op een even afwachten. Had in elk geval een sprong maken in het klassement qua meters. Een dikke 2 meter de biel hebt. Ja. En nou maar eens even zien wat het burg is. Gritsje Veldman, ik mooi heeg in die stok. En dan hier ze nog Ja. een klimhaaldwanken. Die doet er nog wel vol op de leidende positie ontnoot, hè? Ja, kreeg hè? Paul Sluit op tredje 40. Ja, dat goede zaken, want ik ken een 12 meter 16 uitskroeien. En ja, het Gritsje in wezen nog gekke dingen doet. Dan kan ze had ik nog plaatsen voor de NK. Nou, dat is natuurlijk zo dat bijzonder knap wezen. Dat je vanuit de tweede klas promoveren naar de eerste klas en dan het NK-helling in. Zoveel is het net, maar wist je het habel dwan? Jazeker, tredje meter 21 voor Tredje meter 21. Dat is een persoonlijk record. Alweer een persoonlijk record. Nou, wat kan Douwe Abma? Die kan in deze sprong net volgen. Ja, krijgt droeg door de kant helje. Een centimeter op Hilde van Nee. der Wij komt op het Net tevreden uiteraard. Pietrix Westra uit de finale. Dus Douwe Abma, ja, stelt toch een beetje teleur, maar het zesde plak op nota. Ja. Op zijn toezaccommodatie, maar voor hetzelfde is hij hoe ik de hele dag in spier wist. En binnenkrachten er een beetje uit, dat kan natuurlijk. Dan hebben we het eerste rode vlakje op uw wedstrijdlist. En dat is van het persoonlijke record van Gritsje Veldman. Ja. Van de morgen bij de jeugd, wie het formulier haast oranje, dat wie code oranje zijn klasje terecht. Dat wie onvoorstelbaar, soms wel 2-3 keer van dezelfde lepers. Geweldig. In bloedvorm dus. Dat ken dus ik op die jonge leeftijd natuurlijk. Maar als je in de eerste klas een persoonlijk record springen, dan ben je al goed maanden. Ja. Bouke de Jong van Barrigeer zit goed in de stok, maar hij niet uitkoers en dat is schande. Want Bouke is hier de hechtewol, maar nee, dan is een vierde sprong. Dat zit er even net in. Rutger Piersma over de krijgt toch een centimeter 60, dat bloed kreeg. En dan zullen we bij de Famkes naar Inger Haastra. We weten dat Pietrix Westra, de nummer 2, de finale net helle het. Nou, Inger Haastra dan, dat shit er goed uit. Die maakt er een kreezensprong van. Ja. Maar Net voorbij het bandje, maar wel in de top 3. nou, dat doe Denk ik ik. nog net zo het is. Ik zie het kopje van Inger zelf. Want dat lijkt heel dicht bij elkaar. Tretje 44, tretje 20, tretje 21. Oei. Ja, het zal erom spannen. Het zou samen kennen, maar het zou ik samen net kennen. Zo had die dames, die We tekenen Famkes, het voor de groep, hè? Dat bedoel ik. Altijd spannend. het hele seizoen al heel dicht bij elkaar zitten. Zit ze dat Joel ik weer. Dus het zult erom spannen. We wachten maar even nou. 1283, nee, dat is te min voor Inger Haastra. Zo simpel is het. Verrassend. Ja, dus de nummers hier in het 12e klassement net in de finale. En dan heeft de nummer 3 die nou in actie komt, Hanneke Wester. De beste papieren, ze krijgt al tretje 44. En hier krijgen we Arend Veestra. Ja, die zit er nog bij, hè? Ja, Maar die 50 Sander is hij nog steeds de nummer 2. precies. En dat weet natuurlijk ook Arend Veestra misschien wel. Dus dat liep het van hem in ieder geval jong goed richting Prieske en richting finale. Maar nu, de tredersprong van Anne Galema. Ja, dan moet het toch gebeuren hoor. En daar staat wel druk op. Absoluut. Want het zou toch vreemd wezen. En NK zonder Anne Galema. Het is al een beetje vreemd. Een FK bij Anne Galema net in de topklasse. Ja. Maar Anne Galema in de oorgangsklasse. Dan komen we daar wel heen. Want dan schuiven we in ieder geval nog op het FK. En dan kan je gewoon nog finalist worden. Precies. En dus de titel winnen. Maar het is ik een jongen die in principe Nederlands kampioen worden kan. En ja, we hebben misschien wel nog een hele goede topklasses op dit moment. Maar er kan maar 8 in die topklasse. Dus we hebben in Friesland een iets probleem. Anne Galema, nou moet het gebeuren. Krijgt er een oorderen punt. Nou, Krijgt er een oorderen punt. Dit is de Anne Galema, zouden we hem kennen. En die Zo! had hier zijn beste afsprong van het seizoen. Ja, hij baalt omdat hij zijn eigen uit koers gaat. Want Precies. dan wie het richting 21 gang, denk ik. Ja.
Hij zult toch, ja, hij wordt toch wel opmeten, hoop ik. Ja, ja. Ja, nou, dat is wel buiten de sector. Zit het beleven? Ja, het gebeurt niet heidenskip. Maar Want is die het lijn die ja, leidt oer de jongetje meter en daar is de rommel heen, hè? ja, bliksem, hij doet goede zaken, maar hij heeft alleen maar nog wel eens met de wedstrijdleiding. Hij maakt wel binnen de sector. Oh, dat komt Ja, voorbij. jongetje meter 68 van Arnhem allemaal. Wat zou het houden? Krap uit. Komt de krap uit op de skans. Ja, En wel eens dribbel. precies. Ja. Ja, hopelijk finale. Ja, nee. De winst ik het lezen. Zie dat we krijg een buitje. Zo het winnen fruit. Naar het brands, maar ik krijg de sigaar al omheen. De win het lezen. En hopelijk finale en dan 2 keer knallen. Nou, hier het aan is optimistisch. Joggetje 66, 68 zelfs. Nou, ik ben blij dat er dezelfde humor er ook wel wat van is, hoor. Want het kopje stier natuurlijk strak naar die eerste wedstrijd. Ja, Dat kan zeker. eigenlijk voorzien door een striemen, maar hij groeit per wedstrijd. Ja, En dit werkelijk op iedere jocht er ook al weer. Dan wie het richting 21 meter. Absoluut. lijst, Dan heeft niet van de meternotering. En dat gaat samen, jongen. Wat hè? kan En die zo jongen kennen we hebben? natuurlijk. Ja, maar goed. Hij passeert nou net alleen nog Agenhulder. Tje. Oeh, wat gebeurt hier? Oh, wat is dat jammer dat hij toch nog omwaait. Ja, Maar er komen meer dreigende sprongen in deze wedstrijd hier in Driels. De 11e wedstrijd van de competitie. De laatste reguliere die beslissend is voor kwalificatie voor het FK. Ja, het klassement er even bijpakken. Die 1968, dat is meer dan 3 meter winst in het klassement. Ja. En daarmee stiert hij mij stip nou op plak zo'n. precies. Hij giet... Nee, plak 6. Zo. Want hij is Agenhulder net al in de voorbij. Hij is ik Jan Teerde Nauter voorbij en Theo Hopma. Tje. Maar die maak je nog. Die met er nog, maar hij zet ze wel even onder druk. Oeh, dit is konde. Krijgt net. Oh, de Galema schreeuwt 1660 al. Ja, En pakt dik 3 meter winst. Komt nou oer de 129 meter in het klassement. En daarmee is hij gewoon de nummer 5. ja, en wat de Selvik zei, hè, de kans dat de finale helft is natuurlijk enorm. Herbert de Vries, ze krijgt zijn afstand. En ik nou weer keurig naar de andere kant. Maar als het genoeg is, is om in de eerste klas te bloeien, dat moeten we even rustig houden. We de balans op maatje en de nieuwe klassementen eruit rollen. Maar het zal erom spannend voor Berber en ik vrees eigenlijk wel een beetje mijn grote vrezen in dit geval. Maar aan de Galen, maar hij zei het al, hè, van jochetje 68, nou de kans de stem aan finale helft is natuurlijk enorm. En dan schuiven we de Joen nog 2 keer in actie. Xavier is er net, want het zou ik mooi wezen als hij net de finale helpt, want dan krijgen we een ijzersterke wedstrijd bij de topklasse. En daar hopen we natuurlijk op. Maar jongens, geven we nog 2 keer Joen van Arne genieten. We zullen het zien. Hij hoort leven met Bart Helmholt. Ja, Nou ja, goed, daar hebben we natuurlijk op voorhand in gebreken. De herintreders, de beide kanon van weleer, die dit hier weer te zien binnen. Nou, die willen natuurlijk graag Simmerkoers zien. ja, Maar die kans wordt dus per wedstrijd groter. precies. Bart had het natuurlijk uitmuntend in, toch vanuit het begin al in die top 3 te springen. Maar Arne die komt erom. De laatste jongen is Jelmer de Jong van Tjoom. En die komt met de hakken door de veert, maar dat is te min. En dan hebben we samen hier de finalisten en de top 3 bekend maatje. Dan gaan we samen hier verder met Peter Faber bij de junioren topklasse. Nou Volkert, Veldstraf van Akkerum op de middelste mat. Dan gaan we even met de senioren topklasse beginnen we met Sietse Bokma. En bij de Famkes geven we straks de prijzen bekend maatje en gaan we verder met de Ferrari topklasse. Maar eerst dus nog Volkert Veldstra van Akkerum. 2 keer kopje onder, dus we hopen nu voor Volkert dat er een goede sprong, een mooie afstand. Maar nee, hè. Vreemde insprong. Hij kwam net uit voor het eind van die batten. Nee, En voel eigenlijk in de stok. De totale snelheid eruit. En dan krijg je mij geen mogelijkheid meer een polshoederen punt voor zelfs. nee. Nee, misleren wedstrijd van Volkert Veldstra. Hij had huiswerk meegekregen. Kan hem 14 dagen lang nou concentreren op het FK.
Want hij zit dan wel in de top 16. Maar er is heel wat verloren moeten. Ja. Nou, nieuwe ronde, nieuwe kansen op draaien buttons. Die draaien nieuwe kandidaten klaar. We beginnen straks met de categorie junioren op de eerste batten. Op de middelste batten zorgen we de senioren topklasse. En op de eerste batten Tichst Bio in beeld. Daar komen de sterkste vrouwen van Friesland. De topklasse dames. En daarmee we, denk ik, Joet, echt nog wel wat veel verwachten. Misschien wel van deze Maureen Poys. Ja. Ik een herintreedster. 4 jaar lang net leert. Dit jaar weer begonnen. In de tweede klasse. Mijn stip promoveert naar de eerste klasse. En in het klassement zit ze nog gewoon in de top 3. Dus die doet het eigenlijk heel best. Dik naar persoonlijke record hebt. Heel knap. En daar zit absoluut nog wel volle meer in. Want ik zag dit famke dit hier wel over de 16 meter gaan. Ja, absoluut. Heel fijn dat hij er weer bij is. En op dit moment dus mooi Femke Rispes echt springt op dat NK-plakje. Het vierde plakje, ze zit dicht bij elkaar. Maar op dit stuit de beste papieren dus van deze Maureen Poys. Maar goed, de wedstrijd begint nog maar correct, dus ik kan op het einde van de wedstrijd er wel heel oorzaak zijn. En Maureen zelf, die weet het ik. Haar som de afstand dus dit ze eventueel uitskroeien mooi, is 13 meter 27. PR het ze van 15,71. Dus dat moet slag is, zou je zeggen. Oorring is prima. Lekkere volle oorring, goed in de stok en dan begint ze met een hele mooie afstand. Ja, prima. Oppeline van 14 meter, dus netjes. Kringersbegin. Peter Faber bij de junioren. Dat is een man die wel een beetje wien hakken. Ja. Nou, En ziet ze ook maar leeg in de stok. Ja, dan giet er het erop, dan let er de stok in de sprong in. Verstandig, dat wel. Spanning de kracht, maar het van hemzelf dat richtpunt om in te springen op dat gele plakketje. Nou, daar zit er wel 10 centimeter onder, ja, dan zou je dat genoeg. Dan zit je de eerste leeg in en kan je die topsprong vergeten. Zetten we direct een dikke 13 meter, wel 13 meter 79. meter 52 voor Peter Peter Faber. Dat is voor Peter Faber daar bij de junioren Knapen. En trekje 79 voor Maureen Poys om uit te beginnen. Dus trekje 79. En daar zet Marit van der Wal haar polstok. Fijn dat zij er weer bij is. Waar zit die om? Wie is het er even net? De houdster van het schaansrecord, je Frederik. Centimeter 2 sprong ze op 20 juni 2015. Is al bij Evelien. Maar dat weer tijdens de marathon van Sneek. oké. Ja, met die dingen. Daar heb je ik werk. Oké. En ik wou bellen. Die heeft hier in Driels wezen, want hier is een Nederlandse recordsprong. Dat is een toch een Nederlandse record, ja. Fris record. Voor de eerste de centimeter, ja, ligt in. Maar inmiddels het Marit van der Wal, ik de 8 meter al. Passeert 1 keer 8 meter jongetje voor hier dus in Burgum. En dat is nou het officiële Nederlandse record. Bij de topklasse zeggen we nu Frederik Kramer. Van de statistieken 448 van de voorganger Sietse Bokma en Frederik Kramer. Ja, die stiet er kreeg bij in het klassementje. Stiet gewoon op het 5e plak. En dat is toch voor deze tweede IR senior helemaal net een rare prestatie. Ja, hij is verder dan zo'n allemaal bijvoorbeeld. Ja, precies. Marijke Stevens op me. Ja, dan weet je toch mooie naam achter die op dit stuit. En hij zit nog in goed in de polstok. Hij is natuurlijk een lichtgewicht met deze wien. Ten opzichte van mannen als Isbrand Galema, Bart Helmholt, Jan Ternauta. Tevens op, maar dit al wat meer massa heeft. Wat kent Marit van der Wal in de eerste sprong hier in Driels. Oeh, dat gaat bij de insprong helemaal mis. Ze griept mis, zakkert naar onderen. Ja, en als ze nog maar geen brandplakken op haar handen had, want die carbonpols die wordt gloeiend heet dat je die bij de Elstroeper. Ja. Nee, dit is net een lekker begin van Marit van der Wal. Dit in moeten pas de wedstrijd even rennen liet. En nou dus met een rare misgreep de wedstrijd hier uiteindelijk zet. Ja. Hopelijk kan de knap om. Maar dit is toch even een tabakzetterke. Ja, die moet even resetten om samen te zeggen en opnieuw beginnen. En dan de tweede sprong.
Maar wij zien wat er dan mogelijk is, want dit moet net helemaal zo het moet. Auke Zielstra, die ziet van de morgen naast klasgenoot in de bus. Commentaar die aan. Oké. Had dus echt een lange dij al achter de kiezen. Sint Benije had er nog wat energie bewaren gehad voor zijn springerij van de jongen. Zocht dus even naar de wien, want dan krijgt men even een poesterke. Maar ja, de stapel tegen het ektro. Ja, en Auke Zielstra heeft nog wel een hele beste afstand nodig, hè. Wil hij erin bloeien, Frederik, Ja. in de eerste klas, dan moet er sowieso Joen Santje 26 springen. Dat is mijn. Wel een dingetje, want zijn persoonlijke record is 1684. Dus Ja. Die moet ontwerpen, om zo maar te zeggen. En dan moet ik maar hopen dat oren net verder springen. Nee, precies. Dus En wat kan Bart Helmholt hier in Driels? De man die hier nog altijd het scoresrecord staan had van 21 meter 34. Ook die had een minne insprong. Ook die gliet voort. Ja. En ook die begint mij een wie het pak. Ja, het is even... Nee, het gaat even net helemaal zo met de toppers. Maar goed, dat ben ik meestal en het ken ik net altijd feestwijzen. Maar de wedstrijd is nog jong. Er zijn nog 2 pogingen, dus hopelijk hij is er ook iets van. We weten wat het al uit. We pakken het weer op in de tweede sprong. Nou, goeie nou ik, je kan maar één goede afstand meenemen. Dus je hoeft eigenlijk maar één goede sprong. En dat is nou de eerste of de tweede of de derde is. Dat maakt het dan echt net zoveel uit. Maar van gemoed is het vaak wel noffelijk als je in elk geval droeg beginnen met een goed gevoel. Ja. Sigrid Bokma is de laatste weken heel langzaam maar zeker oprukt naar de tweede positie in het klassement. Ja, en dit ziet er echt maar goed uit. Zeker, nou dat bedoelen we. Ja, Die is oer gewoon... het balsje heen. Ja, die Laten springt. we dat ook even constateren. Er zijn nu al 12 vrouwen die het verder binnen als alle famkes. En dat wie in Boekenpost natuurlijk toch wel even hoors. Ja. Want toen weer Pieter X verder als alle vrouwen als famkes zijnde. Dat is net de bedoeling eigenlijk. Dat steekt toch wel een beetje in natuurlijk. Precies. Nou, dat is nou voort al recht zet terug. Sigrid Bokma, maar ook terug Maureen Poys. Die stier, die is correct eerste met Tredje 79, maar ik vermoed Ja, dat Sigrid verder weer. dat denk ik. Ja. Het baltje wordt ik verplaatst. Hij wacht je nog even op de oorstaan. Tredje 88. En dat is inderdaad justjes verder dan het Tredje 79. Dus Sigrid Bokma neemt er de leiding over. En dan zeggen we ook verder naar Anneke Broersma. Terwijl de nummer 21. Bovenwestert. Inmiddels ik naar de andere kant is. Maar ik denk nog geen hele vierde sprong. Dan bewaren we nog even. En op de middelste batten destijds de polsterkleer van Jan Teerdenauta. Dit ik jongen het, dat allemaal een gale maar hem voorbij hier in het klassement. Ja. Dus ik janteerde, dit is zijn thuisaccommodatie. Hij is op en top de realster. Het zou voor hem fijn wezen om ik er heel wat decimeters bij te springen. Zijn afstand om uit te schroeven is centimeter 13, dus zonder afstand. Dus daar kan natuurlijk heel wat bij. Altijd even slagen. Zijn PR bijvoorbeeld is 20 meter 73. Nou, dan zou je denken, die centimeter 13, er kan nog meters en meters bij. Zit ik met hier Nou, hij aardig in de gaat stok. Maar wel omheeg, maar briek. ja, En dan wil het net mijn meters. omstandigheden, dat moeten we tijd aan. Ze bent net makkelijk, Joen. Daar moeten we eerlijk in wijzen. We verwachten altijd maar hele vierde sprongen. Maar we hebben al wat vaker zijn dit moet Joen, ik een licht beetje geluk bij me de wien. Anneke Broersma, die het de stok mooi steer. Ja. Dat is een hele fraaie sprong. Ja, daar moet je gerust even verjuichen, daar moet je gerust even verklappen. Dik over de 14 meter. Zeker Naar je weten. lijster binnen vrouwen. En ik denk de beste seizoenprestatie van Anneke Broersma. 14 meter 90. Jochentje, wie haar beste prestatie? Ja, dat gaat er aan. Dat gaat erom. Dus dat is netjes. APR dat is nog een handje verder, 1539. 2000 zandje in Griepsjerk is dat me de vorige keer verteld. Maar een lekkere sprong voor Anneke. En een nieuwe liedster bij de Frali. En een verrassende liedster. Maar we krijgen natuurlijk nog een hele soort. Maar eerst gaan we hier bij de junioren naar Hendrik Westra van Burgum.
En wat het wordt is dat... Ja, lange springer. Ja. Hier komt Hendrik Westra. En die maakt het dan wel op weer raken klappen. Nou, komt Keurig. voorbij de 15 meter. Nou, redelijk begin. Maar nog net heel spectaculair. Dit weekend toch tot ontnota de beste sprong te wezen bij de... En Age Hulder, die sjuggen we op de middelste batten. En dat is natuurlijk hetzelfde verhaal een beetje als... Ja, die maakt nog wat werk. Ja. Want die is nou boetende tot achtrekken. Precies. Want Anne Galema had hem weer een plakje naar beneden terug. Ja. Nou, in Buitenpost motiveerde dat hem enorm. Toen sprong Arne Galema heel vier, jochetje 34. En toen dacht Age, oké, dan pakst wat winst, Stuart, maar net de volle. Die sprong jochetje 33. Ja. Dus de winst weer 1 centimeter, maar de cape is natuurlijk net zo hele volle voor. Nou ja, het ging vooral om was de afschreeuwenkoers. Precies. En Age hier daar een 14 meter 47 staan. Dus die knalde behoorlijk omheen. Ja. En Joert het Age Hulder, Santje 46 wat er uitschroeven kan. Dus om winst te meisje maar er nou aardig verder. Ja. Maar dat ken ik. We zijn het in het begin van de uitsturing al, hij kon als jonkje al over de 9 meter, 24, dus hij heeft ook nog skofthouder van het Friesk juniorenrecord. We hebben hij ook in Boetenpost, 2041, had jaren steen. Ze hebben de trekker besteld, de trekker komt er straks om, dan komt de vrees er even niet. Dus dat Wilst we jaren dat dadelijk de wedstrijd even stillijn wordt. Er wordt nog een keer extra vreest door het zonnebed. De trekker komt er terug, want het blijkt dat er toch wat huddenplakjes in het zonnebed zitten. Ja, en dat wil je zelfs net. Je wil geen blessures hebben voor de lepers. Dat bed maar zo zacht mogelijk. Dus dan liever een keer extra vrezen. Precies. Om blessures voor te komen. Ja, veiligheid voor alles. En zeker vlak voor een FK, dan word je net dat mensen hun enkels blesseren of de knibbels. Dus dan moet er even met de vrees terug in. Ja, wat kent Tessa Kramer? Ik in de vorm van haar leven. Tessa Kramer. Die heeft nou wat te vlug hoor. Ja. Komt mij speelsgemak over de 3 meter. Maar ja, ik die zal op jacht gaan naar die magische 16 meter grens. Want die had haar persoonlijk record naar 1588 al opgekrikt. En dat die echt nog helemaal net perfect, dus daar zit meer in. Haar voorgangster Anneke Broersma, 14 meter 32. En hier zullen we Minne Smit van Weesem. Maar die neemt de volle risico, krijgt hem net tot de punt. En we daar het dus in het wetter. Denken we verder mooi, Wietsenauta. Dat is een plaatselijke krek. Age Hulder. Age Hulder. Ken die Albertje, sirs, dit is Age Hulder en dit is hoe we hem kennen. Ja, die meldt hem ook aan het front. Jongen, die wordt lekker prikkelen en laten we net vergeten. Dit is echt een kampioenspringer, hè? Ja, dit is... FK-titel junioren in de laatste sprong. NK pakt in de laatste sprong. Hij is wel wend om mij druk te springen. Sterker nog, ik heb bij hem wel eens het idee dat het nodig had. Ik zo krijg zeggen, hij had dat misschien maar nodig, want je tinkert nog even. Oh, dan gaan we jouwt hem een dreun. Dit is net op de wacht zien. Maar hij jouwt nou eigenlijk al een galen, maar we hebben hier een dreun. Zo van, leukste vierde sprong. 938 Ja, voor ja. Age Hulder. Ja. En dat betekent dat hij er haast 2 meter bij krijgt, dan komt hij ook over de 129 meter. Hij is al weer voorbij. Het keeper om een paar centimeter en ze hebben natuurlijk nog Weesem. Ja, hij is hem voorbij. Hij is Jan Teerde voorbij. Ja, en hij is Jan Teerde voorbij. Jan Teerde is die En hij is tevens voorbij. En tevens die... Ja, Dus Anne en Age zitten nou in het tabak. ja, precies. Dus het is wel een wet. Ja, just ja. Anne Galen, maar dat ik echt geniezen. Wat dat betreft genieten de man niet van de street onderling. Dat is ik weer typisch voor jullie hebben. Nou ja, voorlopig is het net onderling. Nee. Voorlopig zit ze er een keer in gewoon. Zo simpel is het nou, ja. Als je Teres Wat hebt nou? nog 3 sprongen. Ja, maar dat wat nog. Jan Teerde heeft nog 2 sprongen. Er zijn natuurlijk de wedstrijd in Weesem nog. Maar dan ben je toch meer bezig met de FK dan met het klassement, laten we eerlijk wezen. Maar goed, het is wel een schitterende street om dat laatste ticket. Het voor wordt boeiender en FK. boeiender. Ja, Want Hopma staat nou klaar op zijn schoon straks. En die weet precies dat hij nou echt onder bak moet. Maar eerst, wie de vrouw.
De vrouw die het hele jeugd-FK mij organiseert had hier van de Moon. Som in het klassement, dus hij handhaaft zich prima in de topklasse. Marije Rijsma begint met een weersprongje. Nou ja, we zullen haar net kwalijk nemen. Maar ik hoop voor haar dat ze toch nog wat energie oer had voor een tweede optreden goeie sprong. Anje Bergsma, zij is de volgende van Drachten. Nou, we hielden tevens op, maar hij komt zo meteen in actie. Eerst denk ik Wietse Nauta bij de junioren. En ik bij de junioren met Wietse Nauta aardig nog in actie komen. Dus Eerst krijgen we tevens op maar. Ja. Van zijn eerste sprong. En hij had het dus al een keer wat verloren en ten goede. En hij begint redelijk. Nee, hij had een rigoureuze keuze maken. Hij hier in het begin van het seizoen alles op alles zet om de pols zo vier mogelijk voor te zetten. Maar wat gebeurde er? De insprong woont het meer. Druk op een jerms. Alle keer 8 meter sprongjes zijn nou die kink op trainen volle makkelijker meisje. Ik doe een concessie. Ik zet de stok toch weer wat achteruit. Juist. En pak de trieën weer op. En toen kwam de 9 meter sprong. Ja. Dus Nee, hij zei, het is misschien een beetje lafjes, maar Nee, zou ik in elk geval misschien finalist worden. En dan moet je toch eerst komen, wil je kampioen worden. precies. En om 4 te springen. Ja, heel realistisch. En hij begint eigenlijk best wel keurig, maar 1831. Nou ja, dat is eigenlijk zijn seizoen, 18 meter sprongjes. Ja. Maar zo, daar kom je er net meer mee. Nee, hij moet ik zeker richting joggetje meter. Nou ja, Wil hij, eigenlijk vinden wij dat in de topklasse die standaard gewoon richting 20 meter mat. Ja. En een goede wedstrijd eigenlijk naar de 21, want dat zijn de PR's. Wij gaan makkelijk praten, Frederik. Wij goed net te springen, maar... Maar ik denk wel dat het nodig is om mij te doen. ja, nee, absoluut. En zeker Want de rest doet het joggetje wel. meter. Dat is weer. Na het Bransma op de middelste matten. Rutger Haastra, de leider bij de junioren in het klassement, plaatst de polstok. En hij zit ook klaar bij Anje Bergsma van Drachten. En ja, Anje Bergsma van Drachten, die stiet ik op het punt om te degraderen. Hoe sneu dat ik is, maar die gaat waarschijnlijk richting de tweede klas. We beginnen het nog wel even waardig afscheid te nemen van de eerste klas. Maar een mooie afstand. Dus laten we hopen dat dat slaagt. Dat ging goed, maar er zit leeg in de stok bij die sprong. En dan moet je zo'n komslagen maken. En laten we zien wat Sametien naar het Bransma gaat. Nou, die dikke lekker bezig is. Inmiddels 3 wedstrijden wist te winnen van het zien die we hand hebben. Isbrand en nog steeds recordhouder, zou ik maar zeggen, met 5 overwinningen. Ziet ze ook maar met 2. Maar naar tussen de laatste weken zeer goed bezig. Zelfverzekerd, sterk en prima afstand. 420 meter. Ik dacht ik al een keer door de 21 Ja, meter. 1 keer. Dus de Friese recordhouder met 21 meter 68 naar Bransma. Is zijn eerste poging Jerry Drilst. Nou, hoe begint Nart? Hij begint voorzichtig, hij begint rustig. De pols stiert net 4 genoeg in het water en dat betekent dat je te vlug moet beginnen. Dus hij weet nou dat in zijn tweede sprong die stok een heel eind verder kan. De nummer 2 van het klassement. En inmiddels dus Nart stiert intussen wel tweede in het klassement. Ja, keurig. De eerste 4 wedstrijden wie de koppositie van Bart Helmholt. Toen kwam Isbrand Galema, die gang erop, de oer, om hem net weer aan te gaan. Je zult er dus naar de klassement. Wilst Rutger Haastra hier. En hij direct weer heel makkelijk voorbij die 620 van Wietsenauta. Wilst dus de papieren hier van de tafel afblazen. Dus we zullen nooit even uit de Holland waren, Hendrik Murk. Ik zou direct zeggen, dat geeft mijn hele Administratie. Ja. Nee, er stond toch wel handige informatie op voor mij, maar ja, het is even een oorzaak. Ik bedoel, ik kan misschien straks even zien had ik nog wat vinden ken. Want zonder spiekbriefjes ben ik nog nooit echt succesvol geweest. Maar, ja, we weten het even kwijt. En ik eerst niet een beetje ziet wie. Dus dan, nou, dit is geweldig. Dat is, hier op het dak, hè? oh, luid ik hier op het dak, maar het meeste van mijn spiekpapiertjes ben we weer om. En, In de klem, jong. Of daaronder. we zijn er blij Ja, hoor. zo hoort wij er dus wel. In Precies. de poesters.
Nou, Isbrand Galema dan. Het jongen dat zijn broer het geweldig doet. Dat de leider in de wedstrijd is, jongetje 68. En is hij dan misschien de eerste knaap die 20 meter trop rekt. Gemiddeld in het klassement, toen zeiden ze dat al in die interview over de weekend. 20 meter 61. Ja, gemiddeld, hè? Dat is absurd. absurd. Het is dan een En klassement. dat binnen zijn wedstrijd. Ja, het is Ja, dat is eigenlijk ongekend. precies. Die jongen die is in de vorm van zijn leven. Het gaat zo makkelijk. Hij heeft nog nooit zo goed West. En dan ben je 24 jaar en dan moet het eigenlijk naar beginnen bij hem. Ja, dat is, Ik zei van de geks hier van best net de betier in vorm. In vorm, zei hij. Ik laat nog in vorm komen. geweldig, hè? Nou, let het maar zien dan. Hij kan in elk geval lekker vrij uitspringen. Het eerste Prieske van het seizoen is dus binnen, want het Frieske record had er al qua klassement. Maar er kennen wat bij. Ja. En dat gaat wel makkelijk, hè? Hij gaat wel een beetje scheef. Hij mist de stap. En een Ja. rare misgreep. Nou ja, dat is natuurlijk wel even balen, maar hij is samen weer een eindvoort. Maar jammer, want hij mist volledig de laatste klimslag. Hè? Hij griep finaal mis, dan mist hij een uitsprong. Even wat te hastig. Dat kost hem zeker een dikke meter. Maar goed, Riemer Dirk Krol. De man die de junioren die ik graag mee wil naar de finale. Hij hier drok ontmeten West bij het jeugd FK. En nou zelf in actie, maar zocht dat zijn eerste sprong te vlug hoe gaat. En dit is een afstand om goud te vieren. Isbrand Galema toch nog 18:26, ondanks dat die sprong helemaal misleren. En we willen jou nog even verschuldigen dat de leidende afstand op dit stuit bij de junioren is voor Rutger Haanstra, die wel vierste vlug oergang, maar toch oer de 16 meter kwam. Om precies te wijzen, 16 meter 43 is op dit stuit de te klapje afstand in de groep junior. Nou, die gaat er vanzelfs om, want dat zijn afstandjes die de jongens zelfs geregeld springen. ja. En nee, dan moeten we concluderen inderdaad. De eerste ronde bij de junioren, die weer net goed. Nee, dat kunnen we rustig concluderen. Dat kennen ze beter, ja. Met de topklasse zeggen we natuurlijk een prachtige sprong van Hagen Hulden, jongetje 38. Die biedt dit seizoen ik nog in zijn 4. Nee, dus dat is een hele lekkere... Elke wedstrijd verder nou. Precies, op het goede moment. Die gaat mooi maar aan mij. En dat is wel heel vrij. En verder sluit De het herintreders. tweede luidt toch tevens Hopma, 18:31 en treden Isbrand met 18:26. Met hem natuurlijk nog wat bij op. Ziet ze Bokma, gaat er weer verder. En we zeggen hier bij de vrouwen naar Maureen Poys. Vast net, 13 meter 79 gekregen. En daarmee doet zij in goede zaken. Want dan luidt ze treden. Anneke Broersma, verrassend aan de leiding, 14:32. En Sigrid Bokma met 13:88 daarachter. En dan dus deze Maureen Poys met 13:79. Nou, dat is de top 3 op dit stuit. Een leuke eerste ronde derde. En ik Maureen weer denk even nou op voortborduren. Dus ik zou zeggen, op naar de 14:32. De leidende afstand op dit moment. Concentratie bij Maureen. Had goed traint, is fit, sterk. Leepte als famke al oer de 15 meter. En dit ziet er weer goed uit. Mooi in de stap. Toch weer een beetje rap, maar ik denk dat ze oer het baltje heen is. Dit zou Samaris de nieuwe leidende afstand wijzen kennen. Ja, het gaat heel makkelijk, hè? En dan nog eerste vlug, hè? Ja, precies. Maar daar zit wel wat in, dat kun je aan alle kanten misschien. Absoluut. Ziet ze ook maar. Ja, die had nou wel wat goed meidje. Nou, dit liep het aardig beter dan zijn eerste sprong. Ja, netjes. Ek een 18 meter notering. En Peter Faber. Maar dat gaat te rap. Zoen we de lepers nou eens een keer z'n 4 krijgen dat ze gewoon om de minuut springen. Hendrik Murk, wat zei je? We zitten nog steeds binnen 30 seconden 3 sprong te verslaan en dan zitten we 2 minuten te wachten. Het is eigenlijk iets wat... Dat moet de oors kennen. Maar het FK moet dat oors kennen. Zo net, ik bedoel... Had ik de leerling krijg door het oors. Ja, nee, maar het is een kwestie van... Zet hij bij de stablichten, goede communicatie. ombeurten. Ja. klaar En is jou deze. het publiek echt een eerlijke kans om elke sprong goed te bezien. Ja, en hij is dit continu dynamiek, hè? Ja. Continu actie op de scoren.
Het is nou inderdaad nog bij de wedstrijden bezig binnen de Polster komt wat uitdroeging. Nou ja, dat is net zo spectaculair. Dat er dan wil zich even niet springt is van een mooier. Ik denk dat de wedstrijd even stillijn wordt, want het zou best kennen dat de vrees er even terugkomt. Oké. Er is achter de accommodatie een trekker dwaande om de vrees er weer achter aan te sluiten. Leppers joggen al die kant uit. Even voor uw cameraman naar rechts, naar links bedoel ik. Einde van het terrein, daar staat de trekker klaar. Die zal direct het zandbed in. De lijn weer inderdaad verwijderen uit het zandbed, want die maakt natuurlijk net mij de vrees in. En dan krijgt het zandbed even een extra behandeling, want ja, hoe zachter het bed, hoe beter de preventie in verband met mogelijke blessures. En dus even een lietse onderbreking van de wedstrijd. Ja, de jas kan wel aan, Hendrik Murk, want het wordt toch wat frisser. Ja, we winnen natuurlijk van de ene hittegolf naar de andere weer gewend. En dan weer elk kledingstuk in de volle, maar... Nee, ik heb de bastrak gewoon, ik heb er een polootje in die en een truitje er en een jas gewoon. Dus het is prima vol te houden. Ja. Maar goed, het sliept toch wel lekker s'nachts, Frederik. Dat is een stuk aangenaam. Ik ben er net heel rauw op. Nee, precies. Nou, daar is de trekker. Heid Nauta, die ziet achter het stuurstrakjes. Die zal er nou ook over zitten. En die zal even die toplaag toch even een centimeter of 20, 30 losmeidje. Ja. Nou, dat is natuurlijk fantastisch dat ze dat even doen. Hè. Dat is het algemeen gauw kleer. Even 2 keer er doorheen en misschien 2 keer op een del en klaar is Kees. Want het heeft een beetje ruimte en dan al die sprongen die toch ook wel vaak een beetje op hetzelfde plekje wat komen. Je moet geen ongemak en dus vandaar even deze voorzorgsmaatregel. Maar we staan dus Frederik, om de minuut springen, dat zou perfect wezen. Is dat net iets wat Jimmers omroep alles een pikje op en hebben het Jeppersboel? Nou, wij brengen het FK al 15 hier. Ja. Dus we zijn er al 15 hier met waanden. En we hadden al via de trainers bezocht en via de technische commissie en via de leppers zelf. Maar het blijkt gewoon in de wedstrijd dat het heel moeilijk is om het dan bij te houden. Omdat dan iedereen. Ja, dan hebben we Hulder, kom maar even. Dat denkt natuurlijk van als Arne 4 springt, dan mag ik ook 4 springen. En je hebt nog beide hele goede zaken in het klassement. Want je hebt nog beide in de top 6 aan. Ja, ben je wie vraag je eigenlijk hoeveel skillen hadden ik nou nog? Maar dat had dus geen zin. Jawel. Nou, dan ben je nog steeds voor Arne. Nevens mij. Ja. Serieus? Ja, 30 centimeter los van Arno. Ik weet heel vluchtig op de rekening. Ja. Maar, Ik ben nog 3 centimeter verder springen moeten doen. Nee, Arne die had 16,60 meter aanskreun. Ja. En dan was het Sandje 46 aanskreun. Maar er zie je nog een gat tussen. Van 80, 84 centimeter. Dus precies. je meisje het heel spannend. Gelukkig. Nee, ik ben er behoed om. Dit moest even. Ja, maar je zet er vooral de druk nou op Tevens Hopma en op... Jan Terenauta. Ja, Jan Terenauta, hè, want die moet nou echt aan het werk. En Frederik en ik zijn we hebben eigenlijk een vies een probleem. We hebben gewoon nog een hele goede topklasses. En ik heb er echt met NK mooi van, dus... Ja, dat is toch fantastisch. Ja, dat het is... mooi. Dit is Maar je springen je beste wedstrijden in de laatste wedstrijden. Ja, de laatste was voor het beste bewaren. Het beste was voor de laatste bewaren. En dat is in september. Dus, Het is hartstikke dat dit voorlopig de laatste wedstrijd is, want dan was 14 aan wacht je, hè? Voordat het FK komt. ja, ik heb er nog in opladen. Hè. Precies. En dan knallen. Ja, en Hagen Hulder heeft natuurlijk nog gewoon 2 sprongen, hè? Ja. Maar hij is relaxed, mooi dat er hier even del wipte. Ja, en hij is scherp, hij is prikkelen, hij... Ja, het feit dat hij meteen witte wil... Ze kennen dan ook maar vanuit Frederik dat wij alles weten, hè? Nou, zo, ik ga natuurlijk voor elke wedstrijd het klassement even naar. Dus ik heb hem de vorige wedstrijd even zien letten van, god, dit is de situatie nou. En Precies. toen kwam er ook al tijdens de wedstrijd van, hoe snel? Ja, nee. En toen sprong Arne in een heel 4. Ja, dan moesten Zei, wij weer dan mag rekening... gewoon bij springen, dan is er niks van aan. Precies. En dat doet er dus. Ja, het is prachtig, die street. Wat ligt het Dat er maar een liets eindje vreest. Ja, precies. Worden hoeft al innig bij de juniorenbatten voornamelijk. En een liet stukje aan, nou, zeg maar het mindere segment bij de senioren. Ja. Dan moet de lijn weer even correct in lijn worden. Voor het meten maakt het niks uit, want het meten is al in regelen elektronisch.
Maar die lijn ter indicatie, ja, die maakt even ongeveer weer. En dat balsje wat er in Zandwerd leidt, ter indicatie van de eerste sprong van dit moment, die maakt echt weer even te plak. Want ja, daar hadden de Liepers een protte willen van. Dan had je dan heeg in die stok zitten, halve meter boven het wetter zweven, dan weet je wat je op richten matten. Hij is er ook alweer uit, wil hartstikke rap. Dus we gaan direct verder en dan is het weer lekker Ziet ze ook maar weer, ze krijgt een goed van 18,20. Dan moet dat er op dit stuit best aardige zaken. En de 14 meter 15 van Maureen Poys, daar is natuurlijk ook niks mis mee. Tweede plak, achter Anneke Broersma. Maar een mooie afstand, 14 meter 15. Marit van der Wal, kan die nou wel wat sneller? Nee, dit is de tweede weersprong van Marit. Ja, en die is toch wel een beetje ontwrakseling nou. Absoluut. Maar als ze het even op een heup hebben, wint ze heel makkelijk wedstrijden. Maar ze heeft dan ook wel een protte wedstrijd dat ze complete afday heeft. En dan is Joert de Duin er net om. Maar ik heb meer wedstrijden gezien dat ze trijken kop ondergong. Van mij griep Sjerk. Freek Kramer, in de topklasse. Kijk, die zal graag nog wat bij zijn klassement lepen willen, maar dat doet dat net in deze sprong. Die is weer te vlug hoor. En dan kan zelfs een snelle klimmer als Freek Kramer net in de top komen. De finale, want dat is natuurlijk nou even van belang, is die 18 meter 26 van Isbrand Kalem. Hauke Zielstra. Kan die hem nog verbeteren? Nee. Zo komt Freek Kramer tot 17 meter 58. Hauke Zielstra doet er aardig. Bart Helmholt, die is weer droog met de polstok. Om die weer een heel lang in het wetter te zetten. En Bart begon een mooie weersprong, dus die moet nog echt onderbak. Ik beziek je om lekker heen die jochentje dan misschien wel de eerste 20 meter van deze jongen op papier te zetten. Met hem net. Frederik zei het al, de scoresrecordhouder hier maar liefst 21 meter 34. 2 augustus 2014. Dat is alweer even in. Zit hij er lekker in? Ja, dat weer toen een pijnlijke situatie voor Jacco de Groot. Want die sprong in diezelfde wedstrijd 2 keer over de 21 meter. Aha, ja, dat is ik zo. Maar zeg, medefinalist Bart Helmholt 1 keer over de 21, maar wel over Jacco Henne. Precies. En dat weer toen wel het keuze van Bart van let iedereen 4 springen, maar de eerste is voor mij. Ja, nee, prima. En daar heeft er patent op in die jaren. Ja, mooi. Sigrid Bokma, zij luidt op dit stuit redden met treintje 88, maar de eerste sprong gewoon heel makkelijk. En deze gaat heel moeizaam, want net lekker in de polstak en dan dus kopje onder. En dat zit Anneke Broersma, die vindt dat waarschijnlijk prima. En je dus Bart Helmholt. Die sprong is nou beter. Kan er hem uitklimmen? Nee. Oh, wel een beetje, maar hij gaat uit koers. Ja. Nee. Hij had elke wedstrijd 1 of 2 sprongen. Dat zo'n dreiging in zit. Dat op die rug trok in. Ja, dan zit er echt op die gewenste dikke 21 meter. Maar het komt er nog net uit. Het komt er wel aan, maar nog net uit. Nee, hij begon natuurlijk ijzersterk dit seizoen. Ja. Maar dat is ook nog steeds je beste seizoenprestatie. 2094. Ja, toen dachten we al van Blikstje. Die is het hier net met de biljetten, maar... Nee, hij maakt nou aan het werk. Absoluut. En eigenlijk is het natuurlijk voor de sport ook wel goed. Dat klopt. Het kan dan net zo zijn dat hij in dit fjouwer net biljet voor weer even reageert. Nee, dat klopt. Maar desalniettemin zit er gewoon keurig te redden. Ja, nee, wat dat betreft absoluut fijn dat er dit hier weer bij is. En handhaaft hem heel makkelijk in die topklasse. En hij is natuurlijk een toernooispringer, hè? Ja. Dus als het echt mat is, hij op zijn best. Precies. Dus zolang het Bart in de wedstrijd zit, is hij kandidaat. Maar Joet, want hij nog even op ziek naar de juiste vorm. Als je naar Jan Teer de Nauta, die zal ik wel denken van wat gebeurt hier al even nu? Ja. En dan heb ik het over de sprong van Anne Galema, dan heb ik het over de sprong van Age Hulder. En dan weet hij ik van Bliksekaters, dan moet er geen rare ding gebeuren, want dan sta ik niet eens op dat vervelende jochende plekje. En dan mis ik het NK.
En dan moet ik het op het FK in de eerste groep springen in de oordeelsklasse. En dat wil je natuurlijk net. Je wil het lauwste lekker in die senioren topklasse beginnen. Nou ja, goed, hij had een zandje en tredje om aan te schreeuwen. Ja. Dus als hij een jontje meter deel zet, is hij samen 2 meter verder. En dan in de storkers weer omwisselen. Zo simpel is het. De lijster bij de vrouwen heet Anneke Broersma. Oeh. En die bloedt wel de lijster, maar had nou een volslijm misleren insprong. Gauw vergeten. En het vizier weer rechtje op de tredersprong. Ja. Maar de 4:32, nou mooi. Op dit moment laat je de keurig wilde leerling en stiet zich best wel goed, heb ik de indruk. Nou, Veroen die sprong even net, maar het klim wat leien, want zij voert er nog steeds. Durgie. Hendrik Westra van Burgum, ze kregen het voor 15 meter 30. Maar wij zeggen nu Witsenauta, sorry, Jan Terenauta, excuus, bij de topklasse van Driels. En de 17 ook, hè? Dit ligt het beter. Het ligt het volle beter. En nou metersmeidje. Prima, prima. Ja. Hij pakt terreinwinst. Ik weet niet of het genoeg is, maar hij komt weer dichterbij. Oh ja, dit is denk ik genoeg, Frederik. Absoluut. Verschil. 4 meter nog om aan de galen, maar... Maar dit is wel een dikke achtje voor Jan Terenauta. En hij had die zandje met de tredje in de auto schroeven, dus nee, die doet hele goede zaken. En dit tjubbe, ik hoor het gezicht van Jan Terenauta. Jan Terenauta, die keer naar de top 4. Ja. Ja, die koers zeker broeken. Ja, dat is mooi. Ze komen hier dan voorbij, Dolly Heppers. En Jan Teren die zei ik met hier van Blikstekaart. Dus deze koer goed broeken voor mijn klassement. Ze weet alle wel hoe let het is. Dat is maar duidelijk bij. Nou ja, dat vind ik het mooie van dit hier. Want oriëren wordt vaak eigenlijk vrij duidelijk. Dan hier je een groep topklassers en een groep daarachter. En er zit een groot gat tussen. Maar dat verschil is lietser. De top is breder man. En de man moet er meer van springen om erbij te blijven. Ja. En dat is een goed teken van de sport. 18 meter 60 van Jan Terenauta. En dat is op dit is lekker. Een mooie afstand dat je zo'n meter tretje futstrepen mooi. Dat doe je goede zaken. En dat is weer aangehulde. Maar eerst hebben we net Tessa Kramer. Ja, toch ik een dame die we best wel graag mooi hebben willen naar de finale joet. Maar dan moet je minimaal al tretje meter 88 liepen. De afstand van Sigrid Bokma is op dit moment de tweede afstand. Maureen Boys 4 meter 15 en Anneke Broersma dus 4:32. Prima sprong. Maar nee. Mini-sprong. En dan corrigeert nog een beetje, maar net genoeg om gevaarlijk te worden. Nee. Net tevreden en terecht. Want hier liet ze het gaan bij de insprong. Is er een klein mooi. Nee, dus dat moet inderdaad straks koers. We zoeken dat Anneke Broersma kwam nog tot 10 meter 67. En dan denk ik dat we naar de middelste matten gaan. Aangehulder. Joggetje 38, dat is op dit stuit de eerste afstand bij de senioren topklasse. Maar we weten natuurlijk dat Anne Galema joggetje 68 leert. Hè? Dat is de beste afstand in de hele wedstrijd. Dus daar zal Aangehulder zich nou oprichten. En ik natuurlijk om zijn klassement nog een beetje op de fleurie. Aangehulder. Nou, kinder de pols op de punt krijgen. Nee, deze keer net. Is een van de vlugste klimmers van het hele Philips peloton. Maar ja, als stok net op de punt komt, dan ga je er niks van. Deze Hoppa rijdt op plakje nummer 4, 18 meter 31, uit zijn eerste ronde. Maar goed, hij kan natuurlijk nog makkelijk oprukken, maar hij weet dat en naar Broos. Minne Smit van Weesem bij de junioren. Dat is de nummer 2 in het klassement, dacht ik. Maar je hoort net, want hij begon met een weersprong. Ja. En deze sprong gaat vierste vlug naar de andere kant. Dus hij zal onder de bak matten, wil hij hoort mij naar de finale. Een beetje te wild. Nog altijd de leidende afstand bij de junioren 16:43 van Rutger Aanstra. Nou, dat is net echt heel fier. Nee. Dus kansen genoeg, zoek ze om je nog te plaatsen voor die finale. Maar laat altijd maar even gebeuren op het dag zelf. Ja, wij pakken steeds het online klassement er even bij. En dan zullen we inderdaad ik bij de senioren topklasse. Dat plakje is Zo'n 18 jongen. Zit eigenlijk op 129 meter. En nog wat. Dus Marije Rijtsma van Driels. Die daar inderdaad
Op dit stuit is haar trainingsjas uit en zal dan haar sprong samen met die maatje. Begon maar weer het sprong. Treintje natuurlijk, dus wint wel als het goed is wat de mogelijkheden binnen. Vond ik al een wedstrijd, dus kende die niks samen steen. En natuurlijk stiet dat Fries kampioenschap, dat telt natuurlijk ook nog mooi. Maar als je er nou al beter voor staat, dat is natuurlijk altijd gunstiger. Goed, we gaan verder naar de wedstrijd. Hier zullen we naar Marije Reitsma. Die docht het nou volle beter. Maar gaat toch wat te vlug hoe nog. Die trekt je meter 88 beletten. Nee, die zal dus echt haar tweede sprong neder gaan. Wil ze nog een rol van betjutting spelen hier in deze vrouwenswedstrijd. De middelste batter dan Tevens Hopma. 18:30 weer natuurlijk best een lekkere sprong om uit te beginnen. Maar het zal verder matten. Hij is verder matten van zijn klassement, dat is duidelijk. En dat slaagt het hem nou net. Sterker nog, hij maakt zelfs de wetter. Nee. Het is nog net de dij van Tevens Hopma. En dus groeit en groeit de spanning in de top 8. Ja, zeker weten. Wietse Nauta. En een toerswedstrijd. Ja, zegt je zo'n 20. Is zijn eerste sprong. Dat mijn dochter. Het is heel raar, maar we weten bij de junioren dat we beduidend verder kennen en verder moet eigenlijk, Jonik. Op naar de centimeter minimaal. En zomaar Maar vlug. En het maakt te vlug, want hij krijgt geen tijd om die stak uit te klimmen. Nee, daar zal ik de stok toch een stukje verder maken. Ja. Want die seconden dat die stok stilstaan bleef, die heb je nodig om in tapje te komen. Zeker. De gemiddelde tapsprong is vaak toch wel 8-9 seconden. En die laatste seconde die heb je nodig voor het laatste slagje. En dat is precies het verschil tussen een tapsprong of een afschreeuwer. Ja, zo is het, Erik. Moet er wel 2 meter bij. Anje Bergsma bij de vrouwen. Ja, die moet wel heel veel uit de slof zitten. Ja. Een PR van 15.02, ja, dan doe je weer mooi. Maar op een of andere manier komt dat er dit hier nog net helemaal uit. Nee, begang in de tweede klas is wel promoveerd, maar eigenlijk vanaf dat moment Ging het minder. randen de prestaties juist achteruit, vreemd genoeg. Ja. Een prachtige wedstrijd die hij vorig jaar sprong. Uitstekende opbouw werd hij steeds verder en verder ging. En uiteindelijk Naar Broosma dan. Centimeter 14 is zijn eerste poging. Toen ging er vierste rap. Ja, daar komt er hier ook net voor. Nee, die zegt naar de even. Zit even om hinnen van weg komt te wie wil wat dat te wien. Want we wachten mooi smart op die eerste lekkere sprong onder de 20 meter. Want de wedstrijd, ik zeg net dat hij op slot zit, maar op het stuit is het vuur er even een beetje uit. Ja, we gaan maar even een impuls kunnen horen. En dan heeft het inderdaad even een sprong nodig. Dat je zegt van ja, die breekt de wedstrijd weer riepen. En het heeft weer veel op vuurwerk. En wellicht dat het met deze sprong gebeuren gaat. Naar Broosma. Nou, dit ziet er een stuk beter uit, hè? Ja, we krijgen een Dit bestelling. gaat naar de 20 meter. Geweldig. In elk geval is het nevens mij de vierste sprong op nota. Ja, hij is baltje voorbij. En ik denk het gelijk is Frederik. Het lijkt mij een dikke 20 meter notering. Dus dat is heel mooi. Hij kan een jongetje 34 afschreeuwen nog voor zijn klassement. Ik dat is lekker. 20.08. De Ja, eerste mooi. 20 meter is een feit. En komt op naam van Naert Bransma. En wat kan Rutger Haanstra bij de junioren? En die kan vol verder als dat er op nota Shell had. Ja, maar ik dat niet net echt. Staat het meut. Nee, dat kan er wel beter. Wat strijden met de elementen. Van Wisse Broekstra. De jongenscategorie, centimeter 40. Uit dat redenbaltje op zijn naam, zegt kind 43. Lekker, zo'n 20.08.
Misschien wel op het goede moment, want Isbrand Galema springt naar hem. Ze krijgt dus 8:36. We hebben wel bij deze met een enorme misgreep. Is je laatste klimslag. We trokken er als het ware raar uit de stok aan. Als je er direct al een hele dikke joggetje meter notering zeker in zit. En de stok stond wel aardig op een goede plekje. Dus als Isbrand wat op voortbeduurt, dan kan dat wel eens een lekkere waffel worden op die 20.08 van Bransma. En dat zou natuurlijk mooi wezen. Ja, Isbrand Galema, die het nou dwaan is de pols te zetten. Die maakt verder springen als 95. Wil hij nog wat winstmeidje voor zijn klassement. Ja, dat is toch ik. Zo absurd goed is de klassement op nota. Ja. Nou weet ik wel, hij had al geregeld 4 over die 20 meter west, dus hij kent dat ik wel. Precies. Maar ik zou hem ook wel gunnen om een klassement vol te springen met minimaal 20 meter. Ja, dat is een unicum natuurlijk, dat nooit gebeurd. En het zou mooi wezen dat dat nog slagen. Dat zou nog wat meer geloof aan dan dat klassementsrecord wat er dit hier al bij elkaar hebt. En het is een goede moment natuurlijk. 20.08. De leidende positie is het en het baltje luidt. Hij had meer dan 4 meter voorsprong op de nummer 2 in het klassement. En op de rest nog vol verder. Dat is echt absurd 4. Ik ga even uitrekenen, Nart moest 24 meter fjouwer zand te springen om de leiderstrui te nemen. Nou ja, dat... En dan mocht hij zelf niks springen. Nee, precies. En dan mocht Isbrand net verder dan joggetje 24. Dus... Nou, we zullen zien. Zit er voor Isbrand ik een 20 meter in? Gaat nou te Huts en te Brik. Nee, hij bewaart het nog even. Dat shirt dat had er wel. Maar de afstand, die maakt er Jood nog zien te vinden. Want wat zou de 5e positie wijzen op dit site? Dat 18, 31 of 18? Zo eerst even naar Riemerder Krol, want die kan bij de junioren soms nog wel eens even de rangorde in de war schoppen, maar de dochter nou net. Pak het publiek inderdaad aardig, dat is het een beruchte plakje daar. Ja. Maar ik het meetapparaat, dat is niet anders. Nee, dan moet het bij de junioren eigenlijk een hele matige wedstrijd. Maar zegt je 43 als beste prestatie. Rutger Haastra, Witsenauta zegt je 27. En volgens mij Peter Faber dan tredde. Maar zegt je meter 12. Ja, zij de situatie. Klopt. En Peter Faber die poetst naar de polstok op. En als ik goed zag, dan is de afstand van Theo Sopma 1831 de te klappen afstand om in de finale te komen. Hij staat in de topklasse 4e, maar weet dat Arne Galema in de oersklasse daar 4 bovenuit gang. Ja. Dus 1831 de drompel om finalist te worden op dit stuit. Mij nog een hele ronde te goede. Dan moet er ook nog wel wat gebeuren. De eerste ronde voordat we op maatje gaan voor de finale. Maureen Poys is de volgende en die zit goed in de wedstrijd. En ik wil het gewoon, dit niet een goede sprong wordt. Want 1379 start dus een goed mooi. Daar naar 14 meter 15. Ja, wat kan Maureen Poys? Ja. Die is dwaande mij een keurige opbouw voorlopig. Zeker weten. 1379, 14, 15. Nou, reken die maar even trouw, dan gaan we richting de 15 meter. En dat is wel wat zij in haar mars had. Ja, dat zou mooi wezen. Daarmee zou ze alles voor dadelijk weer op scherp zetten. Ja, in Verline trainen ze hier ook. Ze traint nou in het Heidenskip. Zeker de concurrentie wat op van Marit van der Wal. En dit is Sietse Bokma. Die steert 5e in de topklasse, maar net genoeg voor de finale. En ik twijfel het, nee, daar komt het echt niet meer van. Sietse Bokma mist de finale hier in de topklasse. Ja, en die begon zo goed in het seizoen, maar die ziet het nou toch weer een beetje naar de absolute vorm. Klopt. Maureen Poys. Kan hij er nog een schepje bovenop doen? Geert Westgeef. Ook gretig, hè? Te Hut. Nee, die bewaart het voor de finale. Absoluut. Lijntje lijkt ik wel aardig heen op het zonnebeet daar. Ja. Dus, maar goed, Maureen Poys. Peter Faber bij de junioren. En die krijgt hem net door het derde punt.
Maar hij liet wel zien hoe gauw wat je meters meisje kan dat die stok stilstaan blijft. Precies. Want dat is de kunst, alleen de koers zit er ook nog bij. En die weer net goed. Nee, als er dan even giet en het zit even mooi, ja dan... Nou, hij staat nog te redden, hè, dus het zou kunnen dat er de finale nog helpt, maar hij zit nou wel in de wachtkamer. Ja, absoluut. En we hopen toch een beetje dat een... nou ja, neem ze maar op, hè, alles wat nog komt, de Minnesmit. Dat die nog even zitten, dat ze wel volle vierde springen kennen dan die 16 meter 12. Want dan was je ook graag vierde sprongen. Maar goed, op dit stuit weet Peter Faber dat er gewoon treinen light. En de rest moet het dan nog maar even zitten. Frederik Kramer. Die moet het nog even zitten, Jonik. Hij weet het. De drempel voor de finale is, zoals we zeiden, 1839. Ja, dat is toch een afstand die Frederik Kramer niet makkelijk bespringen kan. Ja. Maar ja, toch op Mars. Dat is De houder van het Frieske juniorenrecord. 2044 leefde op het NK in Burgum. Precies, goeie moment. 2 Jelien. Ja. Dan weet ik het wel, hij studeert elders, had minder trainingsmogelijkheden. Ja, dat dacht ik wordt mij de vorm natuurlijk. Precies. Maar ja, in basis is dit een jongen die toch geregeld staat die 90 meters uit de mouwen tovert. En die 20 meters echt vaak ontikkert, ja? Ja, dat was heel chill. Dit is een goede moment. Nou, als er een moedere punt krijgt, dan hebben we hier zo'n monstersprong. Ja! En daar is hij dan. Hij stier al strak op het 5e plak. Maar ik denk dat hij Sietse Bokma zelfs passeert nou in het klassement. Ja, dat een hele, ja, dat klopt. Want hij kan een centimeter 50 aanschreeuwen. En dendert nou over de 131 meter heen. Hè? Ja. En wat doet Marit van der Wal in haar derde sprong? Oeh, dit is... nee, dit is hem net. Nee. 2 keer de wetter en 1 keer naar rechts. En dat betekent dat de jongen van Marit van der Wal net slagen is. Nee. Misschien dan wat last van die eerste minne insprong. Dat de vingers echt bij de polsdel stroepen. Die sprong best volledig kwijt. En inderdaad, misschien een beetje de schrik erin. 9 meter 30 kunnen we nog noteren voor Freek Kramer. Dat is keurig. Dus die pakt een lietse 2 meter van zijn klassement en scoot naar het 4e plak achter Bart Helmholt. Ja, respectabele achterstand nog, want die zit er over de 128 meter. Maar toch, Nee, het is hij nog goede zaak. absoluut keurig afstand. Op het goede moment. Heel goed. Auke Zielstra. Auke Zielstra. Auke Zielstra. Auke Zielstra. Wat liet Auke Zielstra hier zien? Ja, geweldige sprong. Ik weet niet of het hem in de eerste klasse hoort, maar dit had er in ieder geval te pakken. Wat weer zijn persoonlijk record. We zullen even zien, Auke Zielstra. En ondertussen Bart Helmholt. En Bart Helmholt kunnen we echt crossen. Ja, en de bal. Geen finale van Bart Helmholt. Nee. Dan hebben we toch een verrassende jongens zo staan hoor. Centimeter, hij springt er nou persoonlijk. Centimeter Sontje voor Auke Zielstra. En dat na een hele duizend werk bij het jeugd FK. De kroon op zien daar. Nou, het is hem gunt. Absoluut. Nee, Gijntje, fantastisch. Dit vind ik mooi. Want Auke Zielstra die stiet ik al, die speelt net weer in die top 8. En in één keer de nieuwe leider bij de junioren. Ja. In de tweede klas En gewonnen. het lullige is, als ik het zou zeggen, maar hij stiet inderdaad lang net meer in die top 8. Ik ga uitrekenen, hij moest Santje 26 minimaal springen. Dan is dat wel heel stoer. Sigrid Bokma, die springt op het lintje en dus iets erachter. In het netten verbetert haar net. Santje, nieuw persoonlijk record. En neemt je natuurlijk grof bij de leiding oer hier van Rutger Haanstra. Die Auke Zielstra. Ja, dat is mooi. En het jouwt gewoon dat je dan natuurlijk, als je straks op een FK doet, ja dan kan ik zij in de finale komen. Alleen nog waarschijnlijk doet hij het FK net heel lief.
En dan is dit zijn laatste wedstrijd. Ja, dat is dan wel heel zoer. En dan is dit zijn laatste sprong nog krijgt net, want hij had nog finale. Maar Precies. En een big smile en een PR. Dat is alweer hartstikke mooi. Ja, ik die ook al gebombardeerd in de eerste klas. Nou ja. Dat slag nog correct net met Nee, deze de sprong. commentator die deelt het je nog ik mailde. Kom stil dichtbij. Ja. Die dan nog Dat is een beetje sterker zoer. Maar goed. Maar, dat is natuurlijk- dubbele gevoelens. Want je bent leider in de wedstrijd, je springt een PR. Ja, En je komt erachter dat je krijgt geen eerste klas ermee binnen. nee, precies. Dus geweldig. Het is hetzelfde dat je Heerenveen binnen is in de degradatie en je verslaan Ajax met 4-0. Maar na de wedstrijd zit je wel van ja, hier staan jouw punten nodig in plaats van 3. Jan Turnota. Sleuerbak. Nou, die fase komen we natuurlijk dat de puntjes op de i zet worden. En het niveau is dusdanig heeg dat er dus een soort barm had. Bouwen Westert. Bouwen Westert, die loopt een mal op derde punt heen. Hè. Maar daar is het met zijn. Maar Maar er komt wat meer dreiging bij de junioren. Er wordt wat beter hebt, dus hopelijk wordt de rest dat ik wat voor te zetten. Net helemaal goed. Het derde plak, dat is daar dus nog iets in auto. Anneke Broersma, zullen we zo meteen weer bij de vrouw, zij giet nog steeds zo'n leerling met die 1432. Dat moet verrassend wezen, maar die won een feit. Dus dat, Tevens Hoppa en Isbrand Kamer. En Jan Teerde Nauta. Dus dat is natuurlijk wel... Die krijgt zo'n mooie sprong hier van 18 meter zo en 60. Kan hij daar nou wat bij oplepen? Kan hij Sjurus, daar nou... sjurus. Hij werkt er wel voor, maar Dat slaat het nou kiet weg. al je krek wat te moeizaam wordt. De sfeer Het koers. stikt nog ook keurig in de top 5. Altijd genau wijzen, Sil. Het 2008, jongetje 38. Jongetje 37. Is dan in dat de vijfde afstand op dit stuit. Dus waar weten we hem dan waarom? En hier dus Anneke Broersma. Dit werd een prima oor in het. En dan werd die polstuk op scherp het. Heel erg op scherp. Maar, ja, dat weer. Die liet het er wat aan aankomen, want die kwam heel dicht bij die veteranen. En daar schrok ze zelf ook van. Ja, ik zo krijg deze. We nemen je zuur al hier even opgelucht adem. Want je moet natuurlijk net op die walbeskoeien komen. Dat is het. Ja, ze stier mooi stilgang, heel starig oer, maar ze hier net Nee, net in de het gaten. gevoel dat ze toch zo scheef gang. Precies. Krek op tijd, los. Wat dreiging, dat zeker. Ja, Maar de keepers op dit stuit net zo volle voor. Natuurlijk wijzen, maar klinkt meter 32. En terug het ontbrekken van Marit van der Wal in die finale. Hendrik Westerdam van Burgum. Kozen voor deze Trek je vrouwen meter 30. En een wiertsprong. om daar weer om voorbij te gaan. En de Sjen Artiest zich in de top draaien mengen kan. Hij gliet even wat fut met de voeten, maar vrot er wel voor. Maar ik denk net dat het slag gaat, want we weten dat er 27 op dit van Witsenauta de derde afstand is. ja, nou, we toch wel wat verrassende ontwikkelingen. Grote favorieten die geen finales helden. Mensen die het uit de eerste klasse wij vallen en toch dikke PR's springen. Ja. Sterker nog, zelfs boven ons stenen. Precies. Dus we zijn benieuwd wat we nog te zien krijgen in deze wedstrijd. Heren. Het vliegt alle kanten uit. En dat is natuurlijk mooi. En vlak voor de finish maakt je er gewoon nog vreemde bokken sprongen. Ja, de kat in het nauw om zo maar te zeggen. Aangehulder. Hij had het lekker op de heup. Dat hield bij jullie al constateerd. Dat geldt hem natuurlijk Ja. ook aan. Hij kon als ik kreeg wel eens wat kop onder, maar ik die polstak stond toen weer op scherp. En dan is het kreeg wel of kreeg net, jochetje 38. Daarmee stiet er op dit stuit treden in de wedstrijd, dat we gewoon halen. Maar ik heb een mooie rekening toe langs klasse. Hagelhulder, zijn tweede sprong. Zult er wedriegend uit. Zult er wedriegend uit, maar komt minder 4. Ja, Nou, hij zit gewoon bij de finalisten hier in Driels. Die goede zaken voor het klassement. En waar weet wat hij nog in petto had hier voor de finale. Is dat totale merkbaar daar achter op de schoors. Hier in de bus wel. En wat kent Tessa Kramer? Het liet Ja. wat minder te worden. Stiert op het vierde plakje op dit stuit. En dat is Precies. correct een plakje te min voor de finale. Ze weet al dat Marit van der Wal daar net in zit. Dus dat biedt ook met perspectieven. oh, wat een Oei, nee. insprong. Wat een vreemde oor in eigenlijk. Ja, Goed net.
dit ging helemaal mis. Die zit wat te kloten. Even maar de kies. In het Maivedon. Ik best wel een beetje verrassend nemen dat Tessa Kramer hier gewoon net in staat is om bij een relatief lichte afstand finaliste te worden. Precies. Nee, de nummer 1 en de nummer 3 van het klassement die missen sowieso de finale. Dus ja, het is wel een beetje de tijd van de verrassingen. Bij de junioren, bij de vrouwen, bij de senioren net natuurlijk. Maar de Friese recordhouder naar het brons, maar niet ten annulering gaat. Maar in de andere categorieën op dit stuit gaat het wat door zijn zoals. En daar is niks mis mee op zo'n generale van Weensum. Ja, en wat zal deze man doen? Want Tevens Hopma, die had ik nog wel wat goede maatje, hè? Die had ik net echt safe. Nee, die had zo natuurlijk dat Jan Teer de Nauta ik met knappe zaken noemen, die 1860. En als je in 1829, ja, dat zou de stoik terecht. Dit doet net zo volle mooi. Het is een lekkere sprong om uit te beginnen. Maar dan moet je wel een beetje terugbouwen. Ja, Tevens die kon wel een standje 57 afschreeuwen, maar goed, die wint er minder mee als Jan Teer. Ja. En dan denken wij dat op dit moment Tevens Hopma op de joggende positie staat. Dat schilder. Wij moeten dit alweer een beetje te hollen rekenen. Wij missen even de computer hier. En dan ben wij beide op school altijd heel goed wist die wiskunde en natuurkunde en al die rekenkundigen. Dus wat dat betreft zit je 2 experts. Dus ga er maar vanuit dat wij zeggen dat Tevens nou op dit stuit joggende staat in het klassement. Dat ik wel aardig klopt. Maar goed, die heeft nog hier sprong. Hij kan nou alles weer op een kop zetten. Ja. Maar dan moet er rechthoek in en dan moet er richting die 900 meter. En daar lijkt het wel op. Zeker. Ja, hij verbetert hem mooi, hè? Ik op het goede moment. En dan... Nee, die 900 meter. Dan scoren die plakjes. Zo'n 8 jongen echt heel dicht naar elkaar, joh. Dat, Hij wipt hier hè, op dit stuit Jan Terenauta uit de finale. Ja, zeker weten. Maar daar je rijdt, maar. Dat ik nog vergeet. Maar zoals het geen wurg is van alle activiteiten die hoort en die vindt het dan ik wel best waarschijnlijk. Minne Smit. Minne Smit. Ken die nog wat waan in dat junior? Ik denk het wel. Ja, zeker. Ik denk dat hij die 16 meter, even zegt zone 20, ja. Dan zou hij Wietse Nauta eruit wippen. En die heeft nog een sprong, die maakt met 10 erna. Dus die weet dat hij dat ik weer vol aan de bak moet. 9 meter en 1 centimeter voor Tevens Hopma. Dus die pakt uiteindelijk toch een meter van zijn klassement. En dat zijn wel hele nuttige centimeters, hè, die laatste sprong. Zeker weten. Ja. Maar zelden had Tevens Hopma zoveel werk gehad om in de top 8 te komen. Absoluut. Ik ken me net met heugen zelfs. Nee, het is altijd was zo saai. Dus dat zei het wat over de kwaliteit in de breedte. Ja, het is verst gegeven, maar dat is al lang niet meer zo. Wil ze natuurlijk benijd binnen naar die afstand van Minne Smit bij de junioren. Er wordt nog druk metten. Dus dat werd de drempel voor Isbrand Kalen. En zo is die drempel die van tevoren net zo toch jullie aardig omheen schroeft. Dat we toch gewoon een jongetje mee te springen moeten om hier de finale punten te komen. 9 meter is, 9 meter 1 om precies te wijzen, is op dit stuit de grens om nog in de finale te leppen in de topklasse. Nou, dat ben afstanden die er beter te doen. Dat ben we een beetje wend van die man. Nou, we krijgen sowieso Sjoen de Nam een hele mooie finale. En ja. Dat we hopen dat Isbrand Galema er nog bij komt. Dat zou dat een kosting heeft van Tevens op, maar. Want die zit er nog net bij 1837. Nee, maar ja, we hebben al geen Bart Helmholtz. Nee. Dat is ook al een potentiële kandidaat. Precies. Voor de winst. Dus op dit moment rint de wedstrijd aardig zat naar brons, maar mijn gedachten hier, denk ik. Nou, die is op dit moment de meest stabiele factor. Ja. Die zet zijn afstand elke wedstrijd knap. Gemiddeld redelijk. Nog geen top, dat zei er zelf weg. Die echte vierde sprong die ontbreekt nog, maar dat kan. Ja. En wat komt hier? Oeh, wat lijkt het weer mooi, maar het is correct net. Nee. Maar Nart Bronsma die komt er mooi hè, met zijn topsprong. Ja, de dreiging weer. En je Bergsma, die neemt de afskeer maar in wie het pak. Ja. En die wipt ik uit de eerste klasse, hè? Ja, dat is gebeurd. Dat kunnen we helaas pindakaas net meer van uitzien. 15-98 toch, konden we noteren.
Voor de nummer 112. En dat zou Minne Smit wezen, Maarten. Dus is het wel En dan Bloedwietse dus sowieso trainen. Oeh, wat een wietse. Wat een wietse nou dan hier. Ja, dat is er. Jongen, die is er in je nek weer helemaal, hè. Jongen. Prachtige sprong van die lange Nauta. Ja. De jongste van het trio. van de corona. Maar oh. Hij is er weer. Had een skofje wrakselen met de farm. Had begin dit seizoen zelfs ook nog een knibbeloperatie gehad, meniscus. Is daarvan hersteld. Maar dit is in prachtig. 1 liter wcn zat er verleden dier eindigen, namelijk spectaculair heeg in de stok. 8 meter 78 hè, van Witsenauta. Die neemt er de leiding over in de juniorengroep. Ja. En toch fantastische zaak voor het klassement, want dat hier Zeker. nodig. Dat is er nodig. Van het NK, hè. Ja, Om, hij meldt hem nou weer bij de top 4. ja. En dat is echt belangrijk, want er zit er nog net bij. Wiets is echt een knaap, die kan zo'n Nederlands kampioen worden. bij wijze van Absoluut. spreken, want Het is wel een kampioenslepper. Verleden dier pakte er zilver. Ja, dus die hebben we er graag bij. Vlak achter de gedoodverfde favoriet uit Holland, Reinier Overbeek. Een paar centimetertjes maar. Ja, Isbrand Galema. Wat willen we die graag morgen naar de finale? 9-0-1. Dat het er nodig voor de finale. Dat hij er de eerste sprong makkelijk in zitten. Wie het net dat er misgreep die laatste klimslag. Nou moet het dus gebeuren. De ijzersterke lepper. Wennen in het Heidenschip, wennen in het in Warkum. 1 keer rechtdoor en dan is het klaar met Isbrand Galema. 1 keer rechtdoor. Hij gaat uit koers. Had er nog wat oor? Nee, denk het net. Nee, dan is het toch over. Ja, dat Tikken. dat zou ik ongebaar. Heeg genoeg in de stok, maar net recht. En dan is zelfs Isbrand Galema wel eens een keer te vier uit koers. Daar moet Isbrand Galema dan nou al voorbij. Nou ja, dit is dan toch echt een grote verrassing, hè? Absoluut. Verstaan Zuiders. De nummer 1, de nummer 3, ze zitten net in de finale. En dan hebben we het door Isbrand Galema en Bart Helmholt. Het is geen FK, dus het is geen drama. Maar hoe is dan? Denk je dan bij jezelf blikse kaarten? Wat gebeurt hier? Het is wel even een wake-up call. En het jouw toon. Dat er van alles mogelijk is uit 2 weken, in wezen. In die strijd om de zilveren pols. Rutger Haastra, het jongen dat 1878 van Witsenauta, dat de klap afstand is. Dat centimeter Santje. De afstand van Auke Zielstra. Ik verder is dat hij sprongen het jong, dus die moet ik even als leider in het klassement schellen wat er wurg is. Legerien. En dat trok ik met de rap naar de andere kant. Ja, Hij goed. Hij gaat naar de finale. Heest waarschijnlijk. Of Riemer Dirk Knal. Ja, Kral, sorry. Vroeger hier we een Knal, een Jan Knal. Die is ook als Nederlands kampioen geweest. Ja. Dat is zijde. dat weer maken maar. Precies. En deze jongeman komt uit Heeg. En dus weet de Heger Daar zien we nog even naar Rutger Haastra. dat 1643 de klapafstand is om de finale te hellen. En dan zou de leider in het klassement, Rutger Haastra, der ik simpelweg de finale missen. En dat is dan ik weer een verrassing. Nou, dat moet al hier nou, maar het kent zomaar. Als die trails dus dan nou voor een stunt. Want Riemer Dirk Krol had zijn PR intussen ook al over de 18 meter scherp stelt. Ja. Dat iedereen griep sterk. Precies. Van Rutger Haastra. Dus qua dat is het net onmogelijk. Ik wil willen hier op een eigen plek. Maar zodat de stuntwijze dat Riemer Dirk Krol dan nou dwammelijk. En dus Rutger Haastra de klassementsleider. Het wordt deze tijd van het hier het skiemeriger. De zinnen die zakkend wordt achter de Bjemmerse staren gewoon. Waar ik enorm verschrik. En dus is het maar goed dat we naar de eind van de wedstrijd beginnen. Ja. We krijgen nog 1 juniorensprong. En dan kunnen we eens opmeisje voor de finales. De finalist. En we zullen jou dadelijk even opnemen wat de finalisten binnen in de verskate klossen. En als laatste Hanneke West. En ik keep op haar afstand. Dat zijn de beste papieren, maar 3 meter fjouwer fit. Alle eigen nou even richten op Riemer Dirk Krol. Anneke Broersma. En Anneke Broersma heeft de beste papier. 4 meter 22. Hij leert hier dus een toeswedstrijd. Hier een auto. Verenigd Kramer. Aangewezen. Orne Galema. En naar Broersma. De 20.08.
En ken hem De beste uitstoot. met Bij de jongens, derde een sprong die het verder is Arie Veenstra. als 16,80 meter. Niet onder die mooi Santje. Plaatsen voor de juniorenfinale. De junioren. Dat is sowieso mooi. Elke Zielstra en Wietse Nauta. En Rutte Rutgerhaanstra. Concentratie. Riemen door de Kroon. Die de vierde sprongdelsen. Zit nog heel lekker in de wedstrijd. Maar goed, Zit er nog een stuntje in van Riemerdur Krol? Nee, dat zit er net in. En dat betekent dat Rutger Haanstra op het nipperke bij de junioren nog finalist is. Als nummer 3 gaat de klassementsleider der de finale in. Tweede plak is daar voor de verrassende Auke Zielstra. Die het een PR-sprong van Santje. En het eerste plak voorlopig is daar voor Wietse Nauta. Bij dat prachtige beste seizoenrecord nota 1878. Dat winnen de junioren. Ja. Dan de senioren. bij die senioren, naar de jongensband, kwamen er nog 8 jaar. Het Wietsenauta, de polstok. Of Jan Teerdenauta, de polstok inmiddels plaats. En bij de kant is het tretje. Alleen, hè, vreemd genoeg, heb ik die net bij de top 15. Ken het te wijzen dat Tevens Hopma... Dan kennen we wel eens een aanmelding. Ja, ik denk dat Tevens Hopma die het vijfde weer zei van... Ik spaar die me van de 2 weken. Ik let de finale rennen en dan Ik moet je zou de het nummers verstandig nooit- vinden. Ja, dat hebben we hier. Dus vandaar Jan Teerdenauta. Maar hier zullen we eerst naar de Famkes. En dan zullen we natuurlijk naar Hilde van der Wij. Alles is mogelijk. Shut zo. En die begint er heel aardig, absoluut. Bericht is daar een tretje voor jou in de 40. En Hilde van der Wij kwam in de wedstrijd al tot 3,20 meter en komt nog heel aardig in de buurt. We hebben nu 2 balletjes nodig voor de vakjes en voor de dames. Want dan kan Hilde zich daarop Ja, richten. dan Zal ik Jan Teerdenauta hem nog richten op die 20.08. Daar moeten we hinnen. Nou, het ziet er wel heel goed uit, hè. Een prima sprong. Om zich daar helemaal poppie. Maar duidelijk net ja, we 4,5. hebben 6 finalisten Onaardig. bij de senioren Joert. Maar ja, 6 man. moet ik denk, komt dat er niet meer mooi. Maar Dat doen ze in Holland altijd al. Oké, Want op de orenskozen heb je namelijk ook overal 6 staan. 3 jongens, 3 famkes, 3 junioren enzovoorts. Ja. En dat houdt in dat er plak is voor 6 senioren. Nou, in Friesland hier we altijd 5, maar Joert dus 6. En ik zou zeggen, waarom ik net? Ik bedoel, ja, maar ik denk, Frederik, dat er gewoon 5 springen, want... nou, dus die 6 op papier. Jawel, maar Tevens Hopma, die komt net meer in actie, hè. Nee, Sure. Wietse Steensma en Nick. Niet zo steeds maar die dat is gelijk. het de stok op scherp zetten. Want Freek Kramer, dat is de nummer 4. Dan links. En die komt nou naar je hanteren. Dus Tevens Hopma staat buis nog wel op papier. Eindigen ik wel als nummer 5. Ja, maar zal waarschijnlijk net meer in de finale in actie komen. Nou, dan ben je dan toch lietse verschilletjes tussen de Friese boen en de Hollandse boen. Ja. Nou ja, soms moet je eerlijk wezen. Ik heb nog wel eens wat van de Hollanders leren, want het kent hetzelfde, hè. Ja, die rond hè. En we zijn bij de topklasse. Ik bedoel, Dan had ik weer een extra, want dan is ik een extra kans op een tapsprong. precies. Dus dat is helemaal net zo'n raar idee om het even 20 eens even als Fries Rappersboembestuur uit te hebben. En misschien is er iets zo'n aanpassing. Pakken, tretje meter 24. Laat ze er goed uit. Die clip staat erbij. De wind die nipt nog net echt auw. Nee. 40. En die bloedt lekker twee in. Dan kom je daar ik bij in de buurt. Meneer Kramer dan bij de senioren topklasse. 20.08 is En dan zeggen wij even welke Epper als eerste giet. Ik denk dat het bij de Famkes Grietje Veldman wezen zal. Ja. Tretje 29, dat weer een prachtig persoonlijk record. Ja, en zoen je dan ik tretje voor jou in de verder spreken, hè? Dat is de vraag. Tjus, ze zit weer goed in de stok. Maar die giet dan helaas een beetje naar links. En dat is die topsprong, zit er dan even net in. Dus Grietje bloedsteen op tretje 29. En hier zien we dus Frederik Kramer. Maar die net lekker in de stok komt. En hem dan Rinnelit. Terwijl 1878. Hier Jan Teerdenauta nou weliswaar van de statistieken. Want je houdt wel onder dat weer een crazy sprong weer. Maar de jongens, gaan we nou verder mooi. En hoe krijgt het van? Maar dat is exact like 4 als zijn jongere broer Witse.
Bij die junioren. Tja, dat is knap. Dat is knap. Dus ja, het zit dan toch in de familie, schijnbaar in de geen. Alleen de Giers de eerste mei en zijn broer is de eerste de mei. Dat is wel een verschil, ja. Ja, laat me net vergeten dat bij de Famkes toch al de eerste wisseling in het podium maken is. Want Hilde van der Wij, met die tredje in 28, is voorbij Grietje Veldman, met die tredje in 21. En daar is Hanneke Westert nog altijd de leadster met tredje 44 uit de voorronde. Niels Viersjoggen naar Arend Veenstra bij de jongens. Stiert op het tweede plak, 1570. En er maakt Orel meter bij om het eerste plak te hellen. Nou, dat slag het net. Maar hij blijft voorlopig op zilversteen. Ja. En dan zal ook helemaal net zo ontevreden wezen op zich. Je moet soms je meerdere erkennen. Wisse Broekstra is op dit stuit voor hem in ieder geval gewoon even net te beleven. En dat is geen schande, want dat is ik een jepper. Maar kwaliteiten van een andere planeet natuurlijk betekenen. En dan is het wel moeilijk om deze op te boksen. En soms heb je dat je krijgt in een lichting zitten met één exceptionele leper boven je. Het is de frustratie geweest van een protolepers in het gouden tijdperk Helmholt. Ja. Dan ben je niet altijd goed, maar dan ben je er altijd in een krijg beter. Precies. En dan, nou ja goed, als je dat krijgt treffen, dat scheelt een proto haatprijzen. Ja. Age Hulder, een van de smaakmakers van deze jongen. Het de post dat ik weer geleerd in jochentje 38 als voorronde prestatie. Ja, en je ziet wel Hanneke Wester. Die doen goede zaken doen en ooit weer mooi in de stok zit. Maar ze gaat ook christelijke brik. Ja. Naar de rechterkant en dan zit die topsprong er even net in. Maar goed. Ze won al 2 wedstrijden dit seizoen, Hanneke Westert. En waar weet Joen haar derde overwinning. Ze moet het even afwachten, maar ze stiet in ieder geval op dit stuit nog gewoon een leiding. Hier dus, Age Hulder. Kan die nog een keer vlammen? Tja. Nee, viel het al. Ja, let op erin. En dan hier met de sparring. Nou, ik daar kunnen we toch constateren dat die 20 meter van Nat Bransma eigenlijk voor de meeste jongens helder is. Ja. Onder normale omstandigheden. Dus ja, het leek het nog net op voorhand beslist hè. Maar misschien dat het waar toch wel meer invloed had dan wij denken. Want de wind die neemt net al. En het wordt een stuk frisser. Precies. En dat is toch minder lekker voor de spierkes. Ja, ik ben het volledig maar niet eens. Tjeld neemt ik wat taart. Het is alweer dit wat onze jongens. We zijn verwend. En, maar de man die zeker nog wel even loskomen wil, dat is Anne Galema. Jochentje 68. Ik dat weer hier van de hechtepunten op het begin van de jong. Ziet sprong in de oergangsklasse. En ja, dan zit er dan maar gewoon 2 in de wedstrijd met de doorn van pleeg op naar Bransma. 2008 en dat zo hij ik zei, joh, duikkampioen worden. En dat zo denk ik van zijn van de moraal en van het zelfvertrouwen een hele goede zaak wezen. Nou, Wisse Broekstra. Ja. Ken die er nog een klappermeidje in Drils? Nee, net in deze sprong. Nee. Zak het voort bij de insprong. Matig eerste ronde daar bij de jongens. Ja. Dat kunnen we concluderen. Hij kon het hem permitteren. Maar goed, de man, natuurlijk, ik heb begin van de jongen de wedstrijd je hebt, dan is het even stil en dan moet je weer even opladen. En dat, ja, dat slag het op dit stuit even net helemaal. Hulder komt nog tot 1480 voor de stad. Bij de Frali beginnen we met Tessa Kramer. Waarom dus uit Nieuw-Zeeland, waarom dus weer back in Friesland. Maar dan het er derde keer een outside voor de finale, denk ik. Erbij. Om dat op te pakken. Is er weer naar Tessa Kramer. Zo, Tessa Kramer. zit wel lekker in de stak, maar net mooi zitten met Tessa. rijdt het dan net op. En giet kop onder. Ik meende dat Tessa Kramer namelijk net bij de top 3 zit. Maar Nee, ze weer vierde. precies. Dus dan ben ik benijd, nou komt Sigrid Bokma. Ja. Dus dan is het of Maureen of Anneke Dus, Precies. die geen finale hebt. Anne Galema. Toch wel een beetje de verrassing in positieve zin, jong. Absoluut. Kan hij de finale nog meer glans aan? Nou, net in deze sprong. Nee.
Nee, gauw omstroepen, gauw warm worden en dan had hij nog 1 finale sprong te goeden. Die 208, dat ontbouwt daar nog steeds weer gewezen. Ja, dat wel vaker, hè, voor een FK, dat zijn generalen. Dat hij altijd wat, of altijd, maar dat hij wel eens wat teleurstellend is. En we zijn natuurlijk nog net helemaal uit hebt, maar het is net een topwedstrijd, jongens, eerlijk met bewijs op dit stuit. Nee. Een soort grutteljeppers, een soort leiders in het klassement, bij de Famkes, bij de senioren, die wisten gewoon de finale, bij de vrouwen, die winnen gewoon net, Steenderjong gewoon net, dus dat is even jammer, dat we hopen dat ze uit 2 weken in Weesum dan juist extra op scherp staan, zo van hey, het moet anders, het moet beter, ik moet verder. En dan heb ik het idee dat Maurijn Poijs de finale zitterlid. Oké. Wie ik nog wat licht blesseerd, hier wat last van de ribben. Ja, dat ken. En dan is het natuurlijk net onverstandig om maar even de rust te nemen die je broeken kennen. En dat is dus Sigrid Bokma, die goed in vorm is. De ongeval plegen moeten op die 4,32 meter van Anneke Broers. Maar ons hebben een heel verrassende kampioenen bij de vrouwen. Ondanks deze omstandigheden die ik les probeerde om aan En dan gaat Sigrid Bokma. Ja, dit zit er goed uit. Lange haal en dit is denk ik de eerste afstand tot nota. Ja, de reactie van Sigrid is zeker, want En die is op dreefje. ja, die won uiteindelijk nog maar niet een wedstrijd, maar die won de vorige wedstrijd, hè? In Buttenpost. Dacht ik. Hier, Rutger Haastra, die weer wat brik in de stok zit. Hey, die had het jong even net. Kan ook christelijke 4 springen. Fantastisch persoonlijk record van jochentje 62. Eerste hier is nog maar, dus denk ik we nog een hele soort plezier om beleven. Maar jong is net zien jong. Nee. Maar ik hij weer de hele dag al. Oké. Net alleen nog om zijn zus komen te morgen, maar ik om. Hij kreeg de eer om de prijzen uit te rekken aan de kampioen. Oké. Dat zijn leuke dingen. Dus dat weer een erebaantje. Ja, je ben je dan wel een hele dag. Nee, precies. Je hangt je wat om. Je bent net echt. Dit is misschien net de ideale voorbereiding. Maar het is ook mooi dat ze soms nog. Net Brouwers maar dan. Dat ben ik wel benieuwd naar. Want dat is toch wel op dit stuit de man die het meest stabiel leeft. Ja. Kan die er nog een 20 een hele meter uit toveren? Hij houdt het Wetje vegen. on, hè? Wetje on. Ja. Hij had het Maar vegen het lijf is droeg. correct net. Nee, maar de 3 gingen er wel. En hij is op 10 genoeg in vorm voor het FK. Dat is duidelijk. Ja, hij is de titelverdediger. Ja. En wat Nummer voor 2 in het een klassement. Ja, en de Friese recordhouder in de rek. Leuke herinnering. Mooi Fries klinkt. Maar hij maakt het weer. Voorlopig. Ja. Bedankt. Zet u aardig van de oude. Nou, dan kunnen we constateren dat rond nota in de finale nog net een soort verhoor is. Nee. Alleen nog Hilde van der Wij is een plakje opschoot bij de Famkes van 3 en 2. Maar Sigrid Bokma komt dus wel tot 14,63 meter. Want die moet natuurlijk Ja, Jo Gerrit, Sigrid Bokma, 63 voor 14,63. Dat betekent dat zij de nieuwe lijster is bij de vrouwen. Ja, en dus met Anneke met het werk. En hier het antwoord van Anneke. Nou, ja, die nam risico. En als er dan wel een derde punt gaat, ja, maar ik zeg, dus dan gebeurt er wat. Maar goed, dat doet er net. En dus zit het er voor Sigrid goed uit. Ja, en hier komt Auke Zielstra. Auke Zielstra nog een keer. Ja, die Sion kennen het ook daarmee kapot. Prachtig, nee, persoonlijk record. Centimeter, centje. ja, het mooie bij Auke is, die kwam van de wedstrijd bij me. Hij zei, Ingrid Sjerk, juist als commentaar, zat ik maar eens de post uit de brievenbus Helly op de kranten. Zat ik naar de polstuk, maar hij zei, dat is mijn tactiek. Ik concentreer me volledig op mijn insprong. Nou, dat heeft je leiden tot een IPR. Maar ik bloed erbij, als er iets feller oor in, dan kan die polstuk verder en dan hier er misschien krijgen nog centimeter sprongen een bol in de eerste klas te bloeien. Dan vliegt het eruit. Ja, want dat is eerste leuk. wat minder aan te binnen. Vooral denk ik, zo er wat mij de eetjes wijzen, dat er die pols net beter shot. Nou,
Precies. Dan moet er misschien een keer aan op de Santa keuren. Even een specsavers. Dus, Maar de ja. snelheid had je wel nodig voor een tapsprong. Ja. Maar goed, sympathieke knaap. Daar heb ik niks aan. Ook een zielstraf van Drielst. En centimeter zandje, nee PR. Dus Sion kan het mistikken. Is een clubgenoot wie zijn auto. Die ligt het op de dijtitelauto's te Stevenien. En 18,28 meter is natuurlijk een prachtige afstand. En wij weten wat er nog meer in zit van wie zijn auto. Ik van hem kwam dat op het goede moment. Want hij won natuurlijk heel graag dat NK mooi en dan moet je bij de beste fjouwer komen. Nou, daar stiet er nou weer keurig bij. Ja, Vliegen hier dus zilver op het NK. Ja, blikse katers. Mooi 20 meter notering, hè? Ja, dik hè? Ja. Dik hè? Dan gaan we van start. Toen verbeterde er zijn PR meer dan een meter. Ja, Die precies. ooit kreeg door een joontje sprong en nou dik door de 20. Maar Nee, dan ben je goed bezig. natuurlijk, vorig jaar heel goed. Dus dan is het leuk om zulke jongens erbij te gaan, want je weet het nooit met hun, hè? De tegenstanders worden er ook bang van. Ik denk, als er het weer op een heup had. Ja. Nee, dat is een Grillige springer. absoluut een kwaliteit dat je de steen op de goede momenten. Toen wist het vorig jaar daar in Halle Rotterdam met één en ander kwijt werden winnen. Maar Zegveld, ja, Zegveld. En dan is het inmiddels ook al haast niet ongenoeg, hè? Wat dat betreft ben ik net heel betiet op een of andere manier. Nee. Kwam ik even tot vrezen natuurlijk. En het zit er, Ja, nou, Nou, hij zit wel weer heen. hij viel nou dat er schreef je. Ja, dan ligt er erin. maar goed, hij boekt Nou, dan gaan we alle finalisten één keer in actie gaan en meisje weer op voor de laatste ronde. Alle lepers krijgen nog één kans om een gooi te doen naar de dijtitel jaren. ronde nummer 2, finale ronde. En ze moeten de gonger een beetje inhouden, want het wordt hier het tjusterder. Ja, ons met de lampjes aan. En die hebben we hier net, dus dat is lastig. Hilde van der Wij dus. Tredje 44, dat is nog steeds van Hanneke Westert. De afstand die natuurlijk wel, En zo hebben we alle. trots zowel Hilde van der Wij als Grietje Veldman te beliepen is. Nou is het wel zo dat de prijs bepaald wordt na de finale ronde. Dus wil je net om de strijd in de finale en het lukt je net om die eerste sprong te pakken, dan kun je eventueel nog wel klabben worden. Dat is natuurlijk ook of dat het hoogst haalbaar is. Dan kun je altijd een oor dus weer inhellen. En dat is dan dus inderdaad. Ja, dat wordt even zien. Ja, wie gaat er eerst? Ik denk dat Hilde het seintje kregen heeft van Gindel, maar denk iets dan ik. Mooie oren in. Maar de kracht in er wat uit, de stok stiet wat er vier. En dus bedankt Hilde in haar laatste sprong, helaas in het wetter. Is dit voorlopig nog wel te wachten? Ja, en ze Hilde zelf helemaal net tevreden over wezen, denk ik. Nee hè. Eerst hebben we Teerde Jan, of Jan Teerde Auta. Toch nog Kladdenburg in plak van Niet op, oh, dat is een volledig mislukte sprong. Die kunnen wat oorzaksvier hebben. Nee. Nou, die ken zul ik dus, toch net helemaal ontevreden wezen hier, want voor het klassement die er wel goede zaken. Precies. En dan heb je de mooie Verheer Kramer. Maar meer als een vijfde plak zit er net in, Joert. Zesde plak zelfs. Steensma, hij stiet clear daar. Want Theo Sopma blijft wel de nummer 5 overal, maar die nieuwtje alleen. Als er één in staat is om die centimeter 40 van Wissebroekstra nog te beliepen, dan is het natuurlijk Wietse Steensma van jou, hè? Maar dan moet het nou doen. Ja, hij beziekt het wel, maar hij heeft juist systematisch niet. Hij probeert het, hij beziekt het om nog zo veel mogelijk te komen. Maar hij krijgt En dus dan houdt zijn wedstrijdje maar ik op. Zal hij treden worden en treden bloeien. Van bij te gaan. En krijgen we daar nog Auke Veenstra, Grietje Veldman. Arend. Arend Veenstra, excuus. Dus Sir Huzemer. Ja. De enige leper in de eerste klas uit de afdeling Boetenpost. Oké. Dus Maar wij zijn net ongerust. Ik heb vanmorgen bij de jeugdafkaf zien dat we het podium blauw van de Boetenpost. Dus er komt weer een lichting om, maar we moeten even geduld hebben. ja, nee, precies. Maar daarna je jongenskampioen, ont Tolwier, mij en Nijvries elkaar komt het Boetenpost. Aha. Sietse Lefferts. Dus de toekomst die er. Dus er wordt werk aan de toekomst. Ja, nee, dat is positief. Dat weer heel aardig dat er uit 4 verschillende afdelingen 4 kampioenen Ja, gaan. dat is een goede zaak. En dat Absoluut. is echt een teken dat er ontwikkeling is. Ja, dat alle afdelingen goed bezig binnen met de jeugd. Grietje Veldman dan.
sprong al een PR van 3:21. En ik ter in de kracht eruit. En dus met Hanneke Wester ter nog hier sprong Moitje. Maar is zij de kampioene van de jongen? En is er alleen nog maar even de vraag, wat voor afstand komt er op de wisselbeker? In dat tredje 44, of doen we er nog een beetje bij? En de tweede doorwinning van Hanneke Wester, dat is natuurlijk ook mooi. Ja. De eerste doorwinningen bij de Famkes binnen nog steeds voor Inger Haastra, maar fjouwer. Maar de laatste weekend moet zij wat vaker belies, Jan. Dus Ja. ik verwees hem is duidelijk dat de concurrentie er gerut is. Frederik Kramer dan. Prachtige sprong hier in de wedstrijd. Vierde plak. 1 centimeter minder als Aga Hulder. Ken hij hier nog naar het podium? Nou, hij Ziet ziet er net zo raar uit. Nee, Maar hij komt te kwaad, denk ik. ja, maar wel weer een lekkere sprong, gewoon een mooie sprong. Ik was stijl. Het een lekkere wedstrijd die hebt, dus Frederik heeft het goed in. En had nog 14 dagen voor de topvorm, hè? Ja, En die ken hij wel broeken. zeker weten. Lekker trainen in het heidenskip. Ja, Nou, wat ken Arend Veenstra? In de categorie jongens. Nee, kan hem net verbeteren. Sluit aan met de zilveren medaille, 15 meter 70. En daar is dus bekend dat Wisse Broekstra daar de winnaar wordt. Hij had al Santje 40 steen gehoord. Maar ik denk dat hij nog wel even wat sneller doet. ja, die kennen wel een mooi stukje verder, maar goed. Het jouwt ook wel- Hoeft net, hè? Nee, het hoeft net en wist je jouwt wel om. Dat is echt de torenhoge favoriet bij de jongens, hè? Ja, en ik kan me voorstellen, zei van, ik maak die Brutsen tegen van mij maar even wat extra rest aan. Nou, hij springt wel terug, maar eerst toch weer even. Hanneke Nee, Hanneke Westert. En ik denk niet kopkonder, alle traaien Famkes in de Maar laatste pak ronde. wel de titel. Ja, en kreeg ervoor terecht applausje van het publiek. Er zit allemaal een PM'sje, hè? Dus dat is ik terecht. Ik denk iets van 249. Ja, precies. Volgens mij, we kregen al een keurig latje mooie nummer en zo werden we het al keurig geregistreerd en bijhouden. Nee, wat dat betreft, ik hulde het publiek. Er werd Ja. keurig gehoord, jong. Zo vol mogelijk thuisblauw had je net hoeven. En, nou ja, er ben een proto die gelukkig de livestream ik vond haar. Ja. De mensen die hier al binnen, die weten dat ze de hele wedstrijd waarom ze hen kennen op het YouTube kanaal bij Omroep Friesland. Wil ik een protocol broek van maken. Maar het is voorlopig voor dit seizoen wel de laatste livestream die we van jou verzorgen. Want de 2 resterende wedstrijden die we nog te goede hebben, het FK en het NK, die kunnen je ook gewoon op de televisie zien. 5 september, Jelvetwaan metjes het FK in Weesum. En 14 dagen later, ik om Jelvetwaan, het NK in Burgum. Ja, prachtig. Dus je hoeft niks te missen, want ik dat ben 2 wedstrijden waar in principe geen publiek bij te zien is. Wat kan Arne Hulder? Kan die de jongen nog wat meer kleur aan? Hoe wordt kinder klimmen? Ik ga Loek de moederde punt. De eerste Wolters doen dat vroeger wel eens. Ja. Maar die heeft iets meer power en dat ontbreekt er even een beetje om bij Hagen. Ik ken die beste jongen niks van. Die beste senior, maar ik heb het jongen een prima wedstrijd die hebt. Ja. Hij stond er op het moment dat er een steen moest. En het geldt natuurlijk ik voor alle allemaal die nou nog in actie komt. Maar we zeggen eerst naar de jonge knaap, Wisse Broekstra. Concentratie bij de Friese Leiderstrui. Weer die dribbel erin. Ja. En nou had er de pols krekt te 4 staan. Nou, hij bezocht het nogal. Ja. Pakte de titel. En kan hem vol slijn nou te rijden op het FK oer 14 dagen. Ja, en Dat brengt ons bij Tessa Kramer in haar laatste sprong. nou, En daar zit al toch alweer wat meer in, maar ze krijgt te 4 uit koers. Ja. Maar het tweede plakje, maar een keutje. Ja, wij moeten eruit. Vregens even onder harker, want ja, als iedereen een kriskras het zo'n beter in, dan kan die harker. Daar wil steen blijven te harken. ja.
Nou, daar mocht ze langs. En Anneke die straks dus zomerdag. Het zou mooi zijn, dat Anneke Alema natuurlijk naar het brons maar nog ontwerp weer te zetten. En dan was hij die 20.08. Genoeg. Voor de Anneke Alema had goede herinneringen aan Drielst, want in een 4 verliezen, Ja. toen hier er een skofje uit de roulatie was met een hernia, kwam hij weer om in het peloton en waar het Nederlands record, maar een nieuw persoonlijk record van 2060 jaar in Driels. Oké, ja sure, dat zijn de goede berichten. Jerrenlien, Ja, maar wel hier. ja. Nou ja, hij stoer die ik werd, dus En zo je ook gedaan werden. ja, zeker weten. Kennen. Ja. Het mooi van u, nog even lekker warm worden van een vierde sprong, dat zou mooi wezen. Hij komt natuurlijk krekkop onder, dat is vervelend. Je moet je snel omstroepen en dan moet je er even snel een warming-up gedaan. Maar goed, eens even zien wat eruit komt. En dit is dus zijn eerste koers. Zijn beste seizoenprestatie is het jochentje meter 68. Ik zijn beste enkelsering. Hoe dan ook. Toen het tweede bloed of nog eerste wordt. Nou, wat er giet. Gebeurt je! Oh, wat jammer. Wat seconden, maar hij is vol waarom, ja, wat mij betreft. Want dit wint de driegende sprong, zouden we hem nog herinneren je. Precies. Neem dit mee naar Weensum en dan best absoluut kandidaat voor de haardprijzen. Ja. Anneke Alema is weer om het front. Zeker weten. Stroeve start, maar hij meldt hem weer. En dat wordt beleend hier met het zilver in Driels. Ja, prima die in. En Sigrid Bokma. Die krijgt die mooie 463 sprong. Dat is voor haar een van de betere prestaties van dit seizoen. En als jij er derde wat bij kent. Nee, dat lukt nou net. Neemt iets te volle risico. En dat moet natuurlijk ik. Je moet door je eigen afstand proberen hierheen te komen. En dus met Tino Ouwacht zie je wat Anneke Broersma nog kent. En je ziet wel Rutger Haastra. Ken die nog wat van, Rutger Haastra? Kijk net. Dus Dan hebben we daar een verrassingje. ja, dan krijgen we sowieso een verrassingje. Hoewel wie zijn auto ik net een echte verrassing is natuurlijk op zijn dus accommodatie. Alleen dan gaat het dit hier dan net zo bot zitten. En dat is mooi dat hij er nu op was niet. Maar Auke Zielstra is wel een verrassing. Dat is zeker een hele grote verrassing. Die neemt mij opgeheven hoofd aanskiën van de eerste klasse. Ja, Dat is wel het zoere. Hij degradeert waarom naar de tweede klasse. precies. En dan in het donker haast, ja, naar het Bronsma, niet de polstak. Ik al gereed zetten het. Ja, wie maar de nachtkijker ernaast Ik ja, weet zeker. Het is gelukkig dat uw camera het beeld nog wat op waar de heren kent. Ja, ja, die doet In het het echt keurig. is het aardig donker hier, hè? De gain-up doet zijn werk. Ja. Nou, naar het kinderen om leidje. Ja, de titel lekker in de boezem vanzelf. Ja, keurig hè. Vierde dagoverwinning, dat is helemaal waarom. Toch weer over de 20 meter. Al is het maar een liep beetje erover. Ja, en van de laatste jouwer wedstrijden wint hij de treien, zeg ik dat goed. Ja, Hij wint natuurlijk, hij wint dan alweer zien. hij is zeker goed bezig. Ja, Er staat weer toch de laatste wedstrijd. Maar even in Grietzerk, die Isbrand. ja, van de laatste 4 wedstrijden wint hij de fjouwer. Dat is knap. Dus dat is echt wel, ja, dat te kloppen man van Weesum. Dat moet duidelijk wezen van het FK. Laatste finale sprong van Nart Bronsma. En Wat een drieging. daar gaat er weer. Oh, Pakt er makkelijk die hechten. zo. Het is weer een hele vier. Ja. Ondanks dat er nog een einde de richting gaat. Maar hij laat zien dat hij de terjochte kampioen hier is in Driels. En hij is nou op dit stuit misschien wel de uitdager van Isbrand Galema. Oh, zeker weten, ja. Ja, dat wordt wat dat betreft een schitterend FK. Als die man elkaar daar een beetje opkiedelen, dan kent hij wel eens weer helemaal geen dier. Anneke Broersma dan. Die hier al een hele lekkere wedstrijd sprongen. Jammer voor haar dat de duidtitel er net in zit, maar Sigrid Bokma die pakt haar tweede duidtitel. En ik dat is netjes. Ook een zielstrijk, ja. En Auke Silstra die heb ik even mis. De eerste wedstrijd. De eerste wedstrijd. Dus dan krijgen we daar nog Wietse en auto. Dat is dan de laatste sprong van de wedstrijd. Naar Bronsma komt het mondjemeter zo'n 80. En Wietse en auto die dan sprong uit die wint zijn tweede dagtitel.
die mag het natuurlijk van Jan. Op het FK. En weet je, die poetst de polstek nou eens lekker op. En het is inderdaad, Frederik was toch zoist. Goed compliment voor de registratie hier. Corneille, de cameraman hierboven dus, die dat eigenlijk krijgt dat het hier nog volop lacht is. Maar ik kan je verzekeren, die beste meesten, hoe de beste cameraman dat qua techniek doet, dat weet ik net. Het is een stinkdonkerder dan dat het op beeld lijkt. Dat is echt weer. Er zit zijn knapkop, de geen op knap. Maar Juist. die zit nou maximale jippen. Ja. Al je En techniek. dus- En dat is prachtig, maar dat is van de leer zelf, want het is echt behoorlijk schiemerig. Een zwarte stok in donker. Ja, nee, dat... En dan moeten we wel een beetje wezen, hè? De lijn is de wedstrijd van dier. Je kan ik denken van, nou, ik vind het wel goed. Gelukkig is dat een midjeswedstrijd. Ja, dan kennen we... Dus ja, laten we eerlijk zijn, normaal sprutsen weer het seizoen al overwest. En dat is mijn reden, want het wordt jongens gewoon gauw. Schiemerig, eind augustus. Nee, voor jongenswedstrijden dan... we zeggen het jong ik, hè? Jou we zo aan het beginnen, is super al te laat. Maar het is ook de laatste jongenswedstrijd, Ja. dus wat dat betreft... Is dat niet mooi geweest? Nou, om wie zijn auto de eer om de jongen hier aan te sluiten. Hij sluit echt de reguliere competitie aan, de 11e wedstrijd. Jenai, zullen wij ontrekkenen. Morgen kun je buis op de website alles waarom vinden over de degradatie, promotie. Waar gaat er naar het FK, waar zit in de top. Deze kant op. Want dat is nog even puzzelen. Dat we de prijzen, Maar we kunnen melden dat Witsenauta op tijd hem weer meldt in de top daar bij de junioren. Hij pakt hier hoe dan ook de dijtitel in Driels. Bij een keurige afstand. Hier komt Witsenauta voor Silas. En misschien zit er nou wel wat bij. Sjoerd, wat zit er nou wel even? En dat in donker. Nou, die had het vorm met te pakken. Het zal krek net verder wezen, maar hij kan weer omzien op een geweldige jongen. Zeker. Dus dan kun je hem direct in ontvangst nemen. Fysiek voor de organisatie. 8 meter 28 neemt er mij voor het klassement. En dat betekent dat we hier in Drielst onder de eindkamp binnen. Kisto nog een uitslag voorlezen, Hendrik Murk, of wordt het een tour? De eer is aan die, want mijn administratie is een beetje slafjeld. En dan heeft het beter op mobiel systeem. Dus, De jongens. De categorie die is woon toch Wisse Broekstra. Santje 40, tweede weer daar. Wietse Steensma uiteindelijk met 16-01. En Arend Veenstra die pakt daar het brons met 15-20. Bij de Famkes weer de titel voor Hanneke Westert. Zij wint met 13-44. Tweede wordt Hilda van der Wij. 13-28 mag ik zeggen. En Grietje Veldman van Samar die wordt het redden Wolma en PR 13-21. Dan hebben we de categorie junioren. Witsenauta pakt er de dijtitel. Mijn keurige afstand 18-28. Tweede wordt er Auke Zielstra. Bij een PR van Santje. En Rutger Haanstra, de klassementsleider, die wordt Joert Tredde met 16-80. Komen we bij de vrouwen. Daar echt een verrassende winnaar is. In die zin dat er een aantal favorieten net finalist winnen. Maar daar loopt Sigrid Bokma niet van hoorn. Die wint hier met 14-63. Tweede wordt daar Anneke Broersma, 14-32. En de derde plak is voor Maureen Poijs, die geen finale misprong, maar 14-15. En dan hebben we nog de categorie senioren. Daar is het vijfde plak voor Tevens Hopma, 1901. Vierde wordt er Freek Kramer, 1930. Derde Agen Hulder, 1938. Tweede, heel knap, Anne Galema, 1668. Maar de titel die gaat op naar Nart Bronsma met 20 meter 8. Ja. Hendrik Murk, wij zullen gewoon weer over 14 dagen. Want dan zitten wij in Weensum live voor de televisie bij het Friesk kampioenschap. Voor Joert wil ik zeggen, dank voor het zien. Wij hebben mij protte nocht en willen alle weekend die er wien van deze kwarte Philip competitie bij jou thuisbracht via de livestream. En laden u nou op voor de climax van het seizoen in september. 5 september het FK, 19 september het NK. Van nou bedankt voor het zien en graag ont dan.